Het is weer vrijdagmiddag, maar het weekend vaart door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom weer bij een nagelnije aflevering van Noorderwind Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland. Maar je hoort weer al 100 gasten. Ze komen uit alle hoeken van de wereld, van Nederland en wij. Maar natuurlijk heb ik weer een bar. We gaan meestal nice mee, vloggers, bloggers, alles nice mee. En Regina, ik ben een beetje in de war. Het is helemaal in het blauw, joh. Ja, ik ben helemaal aaibaas. Oh jeetje. Dus uit, Ja, heerlijk. Het is zacht, hè? Ja. Hey, wat leuk. Ik heb we gaan een stagiaire. Manon. En die wil ik leren filmen. En dat zei ze mij. Toen zei ik, nou, wie is het wat? Film een stoel, Joet. En dan begeleid ik die wat. Dus dat vind ik wel leuk. Hoi Manon. Hi. Hoi. Hi. Dat die onvoorbereid, maar er is dus filmen, joh. Ja, Ja. Wat voor stage, wat voor squallen dost? Impuls Leeuwarden. Oké. En dan komt een soort stage daar doen. Ja, Dan was er iets van, oh, ik kan aan de hoes of valt het af? Vind je het wel leuk? ik vind het wel leuk. Oké, vind je het wel leuk. Hartstikke leuk. Wil filmen. Ik kom ze regelmatig zien. Ze is een van de medewerkers van Iepen Up. Hartstikke leuk programma. Elke week op Wenzje in Neushoorn wordt het houden. Marianne Kleinstra. En ik zei het zien haar van Kommersdel. Ontregel je de zaak. Wij soort sidekick, barvrouw, weet ik veel. En de wist dan maar. Leuk dat is de best. Welkom. Ja, dankjewel. Drop met Iepen Up. Ja, heel druk. Het is elke wijs natuurlijk een heel nieuw programma. We maken elke wijs iets nijs. Dus ja, daar is wel, zit wel werk in, ja. Presenteert wel eens deels, maar dorst meer echt voor het programma dan alleen dat? Nou ja, ik doe soms de Instagram wel eens even. Dat is no nij. Maar verder op dit moment ook alleen nog de co-host. Dus Hartstikke leuk, man. ja, superleuk. Goed, leuk dat is de best. We gaan praten over wat ze verder in het leven bezig hoort. 6 miljoen te zien, Regina. Ja, nou ja, door zijn het. een Maar beetje- ik ben helemaal vragen daar. Vertel. Nou, hoe wie die Valentijn? Mijn Valentijn. Ja. Ja, die weer prima. Heb je het gedicht goed ontvangen? Ja, die weer hartstikke goed. Mooi. Ja, er zit natuurlijk een rare kronkel in die Valentijn. Want Valentijn gaat eigenlijk om een geheime liefde, hè? Ja. Nou ja, die van die ben het met geheim, hè? Toen een Valentijns... Nou ja, ik ga gewoon even zelf, hè. De liefde van de man gaat door de maag. Dus ik ga even eten zien. Ik ga het even zien litten. En nou, dat is in goede aarde van. Hast du wordt mijn Valentijn nog niet in? Hast er überhaupt wat mij of denkst... Nou, ik heb er net echt iets mee. Maar wij bij mij alle huisgenoten niet eten wist. Ja. Dat is altijd leuk. Ja, dat weer heel leuk. Vooral ook heel lekker. Maar dat weer gewoon omdat koer. Als van heavy muziek? Hele heavy muziek. Ja? Zeker. Ja? Slayer, toch? Bijna. Maar de man Sinclair. Ik en hij, de band die jong in Neushoorn zit. De man ben al vaker de gast geweest bij ons. Vlindier had ze hun laatste album uitgebracht. A New Horizon. Is alweer even uit, hè? Nee, een halfjaartje. Ja, we lopen altijd mooi op tijd hier. Ja. Tof om jullie hier weer te hebben. Vanavond Neushoorn. Yes. Ja, Leuke. ja, zo hard mogelijk. Mooi. We gaan praten. Leuk dat jullie er zijn. Wat is het eerste nummer dat jullie gaan spelen? A New Horizon. Ah, te gek. Live in Noorderwind. Komatsu!
that we won't crack or read between the lines. A new horizon. Are you in? Are you out? A new horizon. Are you in? Are you out? A new horizon. Are you in? Are you out? A new horizon. Don't think big, think massive. Don't think big, think massive. Don't think big, think massive. Don't think big, think. Heerlijk. Ze spelen jong in Neushoorn. Ze doen straks nog een paar nummers. En vrienden hier brachten ze het album dus uit A New Horizon. Nog steeds on tour eigenlijk al vanwege die plaat of niet? Nee, we hebben Europa gehad en Brazilië. En nou gewoon losse showtjes in Nederland. En weekendjes weg bij Engeland. Komt er nog aan, geloof ik. Dus, Een heerlijk leven. tours voor dit jaar, voor vorig jaar zijn geweest. Dus nou komen we wel weer misschien Brazilië dit jaar weer erbij. Wat voor zalen sta je dan in Brazilië? Zijn dat de grotere zalen inmiddels? Dat verschilt. Kleine kroegjes tot grote zalen. Eigenlijk een beetje van alles. Maar ja, het loopt heel goed en mensen zijn super enthousiast. Dus dat is heel... Ja, maar is dat heel anders qua beleving als je bijvoorbeeld met Europa vergelijkt? Ja, veel enthousiaster. Mensen rijden Toch wel, gaan echt- 5 uur om ons te zien. Of de volgende show ook. Dus ja, die gaan er wel voor. Dus dat is wel heel leuk. Nu al vast aan het voorsorteren voor het festivalseizoen. Zijn jullie veel op festivals te vinden van het zomer? Dat is nog even afwachten. Dat durf ik zo even niet te De zeggen. planning loopt nog niet zo ver. We zijn vrij, dus we kunnen. Hartstikke mooi. Straks verder jongens, maar Komatsu, geweldig om ze hier te hebben. Ik ben een man, dat ik blij ben dat hij direct Hewitt er is. Had echt een prachtig album uit. Iets recenter, dus daar herinneren we iets meer mee in de tijd. Sunday Afternoon, Ellen Clark, wat leuk dat je er bent. Welkom. Ja, leuk om weer terug te zijn. Dankjewel. Een tijdje geleden. Ja, ik begin er toch maar even over, want ik kan me voorstellen dat het absoluut een hoogtepunt voor je geweest is om Carré uit te verkopen. Ja, Carré, de uitverkoop was natuurlijk mooi, maar nog mooier was om er te staan en te spelen. Een hele mooie avond gehad. En ja, absoluut een hoogtepunt. Ja. Was dat een soort droom om gewoon voor jezelf dat Carré eens een keer vol te krijgen? Nou ja, ik denk voor de meeste muzikanten, zeker als je zo op deze manier met een gitaar op schoot en op een kruk, dan staat Carré wel bovenaan het lijstje in Nederland, ja. Dus zeker. Dat is echt een tempel, hè, wat dat betreft. Absoluut, ja. Er komen nog een paar mooie optredens. Mooie zalen ook. Ja, we doen in mei nog een aantal zalen. Ik meen dat we in Utrecht spelen, Eindhoven en nog eentje. Kom maar, staat op je site. Ja, daarom. Wat is het verhaal van de plaat? Het is allemaal heel erg laid back. Dus het album heet Sunday Afternoon. De eerste single die ik nu heb uitgebracht heet ook zo. Single was wel heel erg in die serie ook. Klopt, ja. En de Sunday Afternoon, ik denk dat iedereen daar nagenoeg dezelfde voorstelling bij heeft. Gewoon lekker met je schouders omlaag, een lichte glimlach, het weer wat we vandaag buiten hebben. En laid back, feel good. Heb je hem zo ook geschreven? Echt letterlijk onderuit, ergens op een bank hangen, Ja, een beetje pingelen. letterlijk bij mij thuis op de bank heb ik alle liedjes geschreven. En ik ben, toen de liedjes klaar waren, ben ik naar Los Angeles gegaan. Dus heb ik de zon opgezocht, een aantal muzikanten bij elkaar gevonden. Amerikaanse? Ja, Amerikaanse muzikanten. En ik heb ze de liedjes voorgespeeld. En letterlijk per liedje was ik 5 minuten later waren we het aan het opnemen. Dus het is ook allemaal heel organisch gegaan. En ja, ik ben er heel tevreden over. Hij klinkt ook heerlijk, moet ik zeggen. En de single ook. Wat je al zei, het is layback. Het is bijna wat jazzy. Ja, het heeft een beetje. Het is een soort singer-songwriter, maar wel met een groove, zeg maar.
gaan er straks verder over praten. Ik wou je toch vragen om het eerste nummer hier te gaan spelen. Hoe heet het? Ik denk Sunday Afternoon dan meteen. Net zoals Komatsu. We doen gewoon een titeltrack nou. Alan Clark, live in Noorderwien. Sunday afternoon, I got nothing to do. Won't you let me sit here, my friend, and share some words with you? My feet are on the ground, my head is in the clouds, and you got me wondering what it is you're thinking about. So can we have a conversation? Can we have a heart-to-heart? Old school communication, less than 2 feet apart. Can we have a real connection? Look each other in the eye. So nice to meet you. Hello, how are you? Goodbye. Goodbye. Sunday afternoon, I got nowhere to be. Won't you come and sit here, my friend? Share your thoughts with me. My back is feeling easy. My thoughts are calm and clear. If there's something on your mind, well, I'm all in. So, can we have a conversation? Can we have a heart-to-heart? Old school communication, less than 2 feet apart. And can we have a real connection? Look each other in the eye. So nice to meet you. Hello, how are you? Goodbye. Goodbye. I'll take what comes before me. Our future's written down. Have open arms to strangers and whatever comes around. My love is on the road. My head is in a heart. Sunday afternoon, Sunday afternoon, yeah. Wauw. Komen zo weer bij je terug. Alan Clark, Sunday Afternoon, Marianne. Ja, wauw. Verder zo'n die om onderuit te hingen, want Nee. Ik jou op snijden mooie spinningstraining. Dus ik hing je net onderuit, zeker net. stel die zo weer voor, want du bent bij Iepen Up, maar du doet volle meer. Hè? Du bent druk bij sport dus. Ja, ik jou les op sportskwallen en ik zit zelf in de PR en de marketing. Dus dat is ook nog wat ik doe. Dus een snelle dame en een kwikke dame en een fitte dame en een assertieve dame dus. Dat ben niet worden. It's all in one. Dat ben niet worden. Sport, doe je het zelf pro doen of is het toch vooral voor de oren sporten te krijgen? Het is beide natuurlijk. Hè. Het is een beetje beroepsdeformatie. Dus als het er toch best, dat is dan zelf ik nog even geest. Ja. Maar won proteles Jan. En dat is ook hartstikke leuk. Want ja, mensen in beweging zetten en dat ze dan doelen behalen, dat is natuurlijk heel leuk om te zien. Ja. Dus, maar ja, goed, het is eigenlijk een beetje presenteren, hè? Ja. Dus is het voor zo'n groep. En dat is was een verhaal vertellen? Nee, dat hoeft niet eens per se. Nee. Ik schreeuw gewoon heel hut aan. Ja, op is toch Sandy? Ja, daar kom ik nooit in die sportskwal. Ik ben eens een keer bij me komen te spinnen, Willem. Dat is leuk. Is dat je met de razen? Ja, nou ja, goed. Maar ik denk wel dat is dan heel hut fietsen geest. Ja, dat wel. Ja. Ik denk dat die rondjes door de provincie dan nog hutter gaan. Ja, ik fiets nou nog wel in. Nou, waar weer kom ik zo bij die. Leuk dat je best. Maar ik denk even in de kunde brengen van waar Marianne is. Welke hoeken van Friesland best opgegroeid aan?
In de stellingwerm. Stellingwermen. Ja. Du hast wat een woordska accent, vind ik. Ja, nou ja, dat ken. Hoe zou een woordpikje wezen? Ja, dat komt misschien ook wel. Nee, dat. Nou ja, goed. Hek van Dij. Ja, maar dat komt wel. Leuk dus de best. We praten straks verder over de sport. En natuurlijk ook muziek. En we gaan gewoon lekker terug. Maar we gaan eerst even naar de band die dus jong nogmaals in Neushoorn staat. Hoe de hele vrood eigenlijk wordt spelen. Ik zal ze nog even voorstellen trouwens. Mo, Matthijs, Martijn en Jos. Was ik nog vergeten om jullie even fatsoenlijk voor te stellen. Hij is al een tijdje uit, jullie album. Maar toch het verhaal van jullie album. Wat zit daarachter? Ben je lang mee bezig geweest of juist niet? Valt eigenlijk wel mee. Ik denk dat we het in een maandje of 3 gedaan hebben met tussendagen. Maar eigenlijk ging het vrij snel en vrij voorspoedig. Ellen gaat lekker onderuit op de bank. Hoe maken jullie een plaat? Ook onderuit op de bank. Ja, nee, maar serieus. Gewoon lekker pingelen dus. Ja, gewoon lekker pingelen tot je iets hebt en dat neem je op. Echt, oh, ja, dat is hem. Ja, soms gewoon tv kijken, een beetje pingelen en dan ineens, hey, dat is gaaf. Maar het begint met een pingel of ook wel eens met een tekst? Tekst eigenlijk nooit. Meestal schrijf ik daarna, als ik iets heb, dan schrijven we de teksten. Dus dat is een beetje, net hoe het loopt. Hoe gaat dat in je hoofd? Ik bedoel, je zit er met een akoestische gitaar. Maar in je hoofd vertaal je dat dan gelijk naar het wat zwaardere werk, zodat je dit hier laat horen? Ja, of gewoon op elektrisch of Matthijs heeft riffjes en we gaan samen zitten. Dus, Dit gaan we even uitwerken. ja. Dus, En dan de studio nog, hè? en dan de studio nog. Dat is een proces op zichzelf. Want elke muzikant wil dat zijn plaat goed klinkt. Maar jullie sound en gitaar en hoe zet je dat neer? Lijkt me heel belangrijk. Ja, we hadden dit keer een hele grote studio waarin heel veel ruimte voor de drums was. Dus dat heeft ons heel veel lucht gegeven, wat wel heel gaaf is. Zo zwaar mogelijk, zo breed mogelijk. Zo is het. Zo rock'n'roll mogelijk. Zullen we nog even rock'n'roll? Ja, dat is goed. Wat is de song? Surfing a Landslide. Hey, kom maar zo!
Geweldig, goeie band. Leuk dat ze er binnen. Een nieuwe Horizon LP is al even uit, dus maar wel te verkrijgen. Er staan dit soort goeie noemen ze op. Jong in Neushoorn live. Straks nog meer van hun. Komatsu hier in deze aflevering van Orde Weer Live. Maar eerst het nice. Voordeeluitjes.nl. Boek nu een 3-daags halfpensionarrangement naar de leukste hotels voor maar €99. Voordeeluitjes.nl. Prettig hoor, die Ergo comfortstoel van Volkswagen. Een verwarmbare voorruit, dat klinkt best handig. En Adaptive Cruise Control, zeg je ook geen nee tegen. Maar waar het echt om gaat, is dat het nu allemaal binnen je leasebudget past. En die stoelen zitten pas echt comfortabel als je ze niet voelt in de bijtelling. De rijk uitgeruste Volkswagen Passat, Tiguan en Arteon Business Air uitvoeringen. Nu tijdelijk extra scherp geprijsd. Wat wil je nog meer? Kijk op Volkswagen.nl. Voordeeluitjes.nl. Ga er voordelig op uit. Boek nu 3 dagen op basis van half pensioen voor maar €99. Voordeeluitjes.nl. Op zoek naar een heerlijke geur? Nu bij Easy Paris Excel. 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. Was nou maar naar Specsavers gegaan. Want wij verdubbelen de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Als uw vergoeding bijvoorbeeld €100 is, doen wij er nog eens €100 korting bovenop. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar de winkel of maak een afspraak op specsavers.nl. Nu 25% korting op bijna alle huidverzorging. Bij Easy Paris Excel. Met Nissan All Inclusive rij je een Nissan Qashqai en Connecta uit voorraad al voor €309 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect Navigatie en Around View Monitor. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Als is terug met Orde Weer Live. Onder andere met Ellen Clark en Komatsu hier in de studio. Maar eerst het nieuws uit de provincie. Verzorgen terug Erik Henneman. 40 medewerkers van Empatek, die tot werk binnen bij het bedrijf Koopman in Emmeloord, smatten de waai. Directeur Harry de Wit van Empatek kwam er wat de leen van zijn medewerkers onbelangrijk net uit bij dat bedrijf in Emmeloord. Ik ben ongelooflijk trots op wat die mensen presteren aan werk en de productie die ze daar leveren. Alleen bedrijven moeten dan daar ook voor betalen. En ik ben best bereid af en toe iets lager in de prijs te gaan, maar niet tegen iedere prijs. Technische studenten van de Rijksuniversiteit in Grains kunnen een deel van de nieuwe masteropleiding volgen in Drachten. Op het oude terrein van Philips komt een plak voor de studenten werktuigbouwkunde. De gemeente Smellingelaan is er wies mee en vertelt waarom ze het zo goed broeken kennen. Ja, de wethouder Robert Bakker. In de toekomst over 10, 20 jaar hebben we 20% minder mensen die het werk moeten doen voor een groot stuk mensen. En daar hebben we mensen voor nodig die we in innovatie trekken. Innovatie krijg je het beste op het snijvlak van innoverende bedrijven en onderwijs. En daar vind je het. Een derde Kamer der Staten-Generaal die het laatste woord heeft bij politieke besluiten. Dat liet de dichter des vaderlands, Tjeerd Brunja, een goed idee. Daarin zo'n alle stemgeruchten een oordeel vellen maaien over alles wat er toch de eerste en tweede keer meegien is. Tjeerd Brunja schreef een gedicht erover en vindt dat hij als dichter des vaderlands net beslist neutraal hoeft te wezen. Ik net, dat verdom ik. Ja, nee, dat kan wel, maar ja, ik ben geen middle of the road persoon. En nee, kunst, maar meestal mij met zin spreken. Ik zei ze net van, mijn wil is wet. Ik zei ze gewoon, dit vind ik. En dat je met ons vindt, nou, laten we dan praten. De gemeente Ljouwert zal onderzoek doen naar het broeken van het Friesk in de gemeente. De haatvraag is dat het Vaderikstaal beter zichtbaar als herkenbaar wordt in Ljouwert. 4000 inwoners van de gemeente krijgen een vragenlist opgestuurd. Deze mensen binnen selecteren op de postcode, zodat het verlet van het Friesk zowel in Dwarpen als in de stad zelfs onderzocht worden kan. In oktober met de uitkomsten en een advies van de werkgroep Friesk vallen worden aan de gemeente. Het water nog sinds waar. Het is een dag voor het terras, een maitidsdag. Het wordt een gratis tolverjoerd. In het watergebied hebben we mist of dampig waar. Dan wordt het wat leger, de temperaturen. De wind komt uit zuidelijke richting en is meest matig. Vannacht dan vriest het 1 graad, 2 graden in de plus. Maar wel kans roenem in de provincie op frost ondergroen. En dat is hier het ijs.
Met Effe Weg naar de mooiste bestemmingen in Europa. Super voordelige busreizen. Kijk voor al onze bus-, vlieg-, fiets- en singlereizen op effenweg.nl. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Op stedentrip naar Praag? Effenweg.nl. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Hey lentelover, heb jij ook zo'n zin in het voorjaar? Bij Xenos shop je nu alles om jouw tafel een mini-makeover te geven. Zoals heel veel servies in frisse kleuren. Nu 2+1 gratis. Shop in de winkel of online. Ontdek het, Xenos. Voor €3 per maand helpt u een kind met een handicap naar school. Ga naar lilianenfonds.nl. Kom tot en met 8 maart naar de Renault Bedrijfswagendagen. Dan profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €100 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. En we gaan lekker terug met het muzikale feestje van Joert. Deze aflevering van Noorderwiel Live. Het muzikale dwarfsplein van Friesland. Joert, mijn sidekicks neem ik ze maar even. Ontregelaar, barkeeper. We nemen er een titel aan. Maar ik vind het leuk dat er is Marianne Kleinstra. Even hoe die smaak van muziek sprutsen. Want Heavy vond het wel leuk. En wat Ellen doet. Maar wat vies de... Ik vertelde juist Wilne dat ik bij dat etentje van... dat ik dus naar een muziekprogramma, dat ik daar sidekick wie. En toen wie het eerste wat ze zijn win, maar jij hebt helemaal geen muzieksmaak. Oh, serieus? En dat vond ik wel heel sneu. En dat weer op een Valentijns etentje? Op een Valentijns etentje met mijn huisgenoten. Ja, dat weer heel erg. Maar ik wist wat het is. Ik kan goede muziek gewoon al heel gauw waarderen. En dat kan Nederlandstalig wezen. Maar dat kan ik gewoon zoals deze jongens ik. Dat vind ik gewoon hartstikke mooi. En ik heb lessen bij Fries Festival, wie dat loopt. Ja. Toen daar, nou ik weet niet eens wat het genre is, maar is dat metal? Nou, ja, dat van alles. Dus weer heel heftig in elk geval. Oké, op het einde van die andere bedoel je? Ja, dat is metal. In zo'n hele grote zaal en alle van die headbangen. Gaat hier. Ja. Nou, ik paste er prima tussen. Dus dat ging helemaal goed. Maar dat vond ik fantastisch. Ja. En die sfeer die er hong, die maken gewoon dat gewoon echt fantastische show weer. Ja. Dus ja, nou ja, goed. Wat is mijn muzieksmaak? Ja, nou ja, goed. Als de vette showdel zetten kerst, dan ben ik fan. Ja, vind ik een mooi motto. Ja, ze stikken zelf ook wel wat in wat dat belangrijk is. Dan gaan we naar Ellen Clark. Album uit Carré, dus komen nog mooie optredens doen. Ik had het net over smaak en muziek. Ja. Komt er bij jou wel eens wat anders in de cd spelen? Ja, tegenwoordig is spotten fijn natuurlijk. Wat wij niet van jou verwachten? Oh, dat gaat echt alle kanten op. Echt wat misschien voor de hand liggend is bij mensen die mijn muziek met je kennen, is een soort van de soul en de singer-songwriter stuff. Maar het gaat ook van Dolly Parton naar Nirvana en van rap tot volksmuziek. Zo breed op elkaar. Ik hou van verhalen. En als ik het gevoel heb dat er een verhaal verteld wordt, dan ben ik al snel geïnteresseerd. Ben jij een concertganger? Ook, ja, zeker. Ja, ik woon in Amsterdam, dus daar is er genoeg te doen. Hebben we een paar mooie zalen, van het intieme Paradiso tot het grotere Ziggo Dome. Zo. Dus ik doe dat heel graag. Maar het is wel moeilijk hoor, om als muzikant, en dat merk ik ook aan collega's als we het erover hebben, om als muzikant echt soort objectief naar een concert te gaan. Want je zit toch altijd te kijken, zoals nu ook, ik zit te genieten van deze fantastische band. Maar toch mee te tellen in de maat of niet? Ja, nee, en dat gaat fantastisch allemaal natuurlijk. Maar als ik toch even kijk, wat speelt die drummer eigenlijk, weet je wel. Dus het is maar eigenlijk ook wel een hele leuke manier van naar muziek luisteren of zo. Toch een link met dat album mag maken. Wie je zelf, ik ben afgereisd naar L.A. Dan kom je daar blijkbaar een stel fantastische maar studiomuzikanten tegen. Ja, hoe kun je dat loslaten of niet? Hoe is je controle dan op dat soort mensen?
Je geeft dan een idee, maar zij moeten er wat mee doen. Ja, en ik heb eigenlijk dat nu bewust gedaan voor dit album. Ik heb ook normaal gesproken ben ik best wel een control freak in de studio. En ik geloof altijd wel dat je een plek moet vinden als je met mensen... Je vraagt iemand om wat diegene kan. Dus dan ga je ook niet meteen vertellen van nou, speel dit is. Dus ik probeer altijd een balans te vinden tussen ook krijgen uit wat diegene te brengen heeft. En toch te krijgen wat jij wil. Ja, want je kunt ook zo perfectionistisch zijn. Ja, dat je alles afknipt, zeg maar. En juist het mooie gebeurt vaak in muziek, denk ik, op de onverwachte momenten en plekjes. Maar in dit geval heb ik de liedjes allemaal, wat ik al eerder vertelde, op de bank geschreven. En bewust niet nagedacht over wat er allemaal nog bij moest komen. Ik had wel een beetje een idee. Maar daardoor was alles voor mij vers toen we de studio in gingen. Ik had niet al een demo gemaakt met de drums op een bepaalde manier in de bas, wat ik normaal gesproken wel doe. En daardoor waren de liedjes na de opnames voor mij ook als dat ik ze aan jou had laten horen. Gewoon nieuw en vers, weet je wel. Oh, leuk man. Ja, dat zijn processen op zich. Dat vind ik altijd heel nieuwsgierig bij muzikanten. Welk nummer ga je nu doen? Dit is een liedje dat heet Chasing Shadows. Alan Clark. Like a rolling stone, I pave my way. Like a river, I flow and flood my days. Don't know where it is I'm headed. I go wherever I go. So until I come home again, leave me to grow again. Out in the blowing wind, chasing my shadows. Until I come home to you, let me be something new. Right now I'm on the move, chasing my shadows. Like a soaring flame, I wreck my skin. I've been burning bridges since I could swim. Don't know where it is I'm headed. I go wherever life goes. So until I come home again, leave me to grow again. Out in the blowing wind, chasing my shadows. Until I come home to you, let me be something new. Right now I'm on the move, chasing my shadows. Oh, and I dreamt about it, yeah. Chasing shadows, got the light behind me, baby. I got the light behind me. Oh, until I come home again, leave me to grow again. Out in the blowing wind, chasing my shadows. Till I come home to you, let me be something new. Right now I'm on the move, chasing my shadows. Like a rolling stone. Fantastisch, mooie versjes. Al waarom te vinden op dat nieuwe album dus. Komen nog een aantal optredens aan. Heb je een vaste band om je heen waarmee je dan dat soort optredens bijvoorbeeld in Carré doet? Zeker, ja. Ik heb inmiddels al ruim 11 jaar lang een vaste groep. Dan heb ik wel een klein uitstapje gemaakt. Zeg, ik ben even vreemd gegaan met een ander bandje. Maar dat scherpt het soms even op. Dat is inderdaad zo. En dat was ook een hele mooie tijd. Allemaal fantastische muzikanten. Maar Carré was voor mij eigenlijk weer een aanleiding van... Nou, het is ook een beetje een viering, weet je wel. Dat wil ik toch met de oude jongens doen. En we gaan de reeks die we in mei nog gaan doen... ga ik ook met diezelfde oude cats doen. Jij loopt inmiddels ook al een tijdje mee. Ja, dat is inderdaad... Als ik zat je biografie te lezen. Ja, jeetje man. En dat voelt helemaal niet zo. En dat is misschien ergens ook wel lekker. Maar aan de andere kant is het ook van... Oh ja, het is toch inmiddels
gewoon best wel een tijd, ja. Wanneer is het eigenlijk met jou begonnen qua muziek? Al heel vroeg en jong. Je hebt een hele muzikale vader en heb je een dikke hit ook mee gehad? Klopt, ja. En mijn vader heeft ook heel lang een soort soul coverband formatie gehad. Die speelde allemaal 60 jaar soul. En ja, ik was echt 4 jaar toen ik meegenomen werd naar de optredens. Dus ik ben daar wel echt mee opgegroeid. En ik was 9 toen ik mijn eerste liedje schreef. Dat ging over een boskabouter. Dus het getuigde nog niet echt van emotionele diepgang. Zeg. Nee, maar dat moet ook niet te vroeg komen, toch? Anders word je ook zo'n ernstig kind. Dat moet je ook niet. Ja, dat is waar, ja. Bandje in middelbare school, dat werkt ook of niet? Nou, ik was niet heel vaak op de middelbare school. Oh. Ik nam regelmatig een uurtje vrij. Maar dan, op milieu, hè, toen dan? Voor het milieu, inderdaad, ja. En ik gebruikte die tijd wel echt inderdaad om muziek te maken. Ja, dus ik was er wel... Heb jij scholing gehad op muzikaal gebied? Nee, les gehad? Ik ben na mijn HAVO heb ik hoe zeg je dat? Auditie gedaan bij het conservatorium. Maar ik ben daar niet toegelaten omdat mijn theoretische kennis gewoon ver beneden peil was. Nog steeds is eigenlijk. Maar dat opende ook weer heel veel nieuwe deuren voor me. Juist omdat ik gewoon dan moest ik het anders gaan invullen, mijn tijd. En ik voel eigenlijk, wat dat betreft, zit je als muzikant altijd op school. Want je leert iedere dag. Staat niet stil, hè? Nieuwe dingen, nee. Ja. Ik kan me met zo'n nieuw album ook voorstellen dat je denkt, hey, dit is toch wel weer anders dan mijn vorige album. Er zit redelijk wat tijd tussen nog wat, hè? Ja, dat klopt, ja. Zo 2 jaar, denk ik. Maar ja, het is, ik vergelijk albums soms een beetje als fotoalbums ook, weet je. Dan op een moment voel je dat gewoon. En vandaag trek ik dit blauwe jasje aan met vol zelfvertrouwen. En waarschijnlijk als ik over 5 jaar terugkijk naar de foto's die hier gemaakt worden, dan denk ik, wat had ik toch voor een afschuwelijk blauw jasje aan. Maar ja, op dit moment, en zo is het met... ik voel me ook wel thuis in mijn zwarte blouseje. Ja, het ziet er ook fantastisch uit. Nou, is wat vaal gewassen. Ja, maar dat hoort er ook bij, toch? Dat is karakter. Nee, maar zo is het vaak ook met muziek. En het mooie aan muziek weer, in tegenstelling met foto's natuurlijk, is dat het gaat leven en je deelt het met mensen. En dan soms komen verhalen bij je terug van andere mensen wat jouw muziek dan weer in hun leven heeft betekend. En dan, weet je, ik zeg vaak van als je een liedje uitbrengt, dan is het eigenlijk niet meer van jou. Dan is het gewoon... Geef het een beetje weg. Ja, dat is waar. En dat mag je nog spelen. Bijvoorbeeld hier. Welke ga je doen? Even denken. Dit liedje heet toevallig Songs Don't Die. I can't help myself, baby. It's just something that I do. Ooh. I can't help myself, baby. It's nothing personal to you. Ooh. I'm a runaway lover, always leaving love behind. I'm a runaway lover. Is it you I'm trying to find? So love me while you can. I'll be worth it, baby. In the end, after all is said and done, you were the perfect song, and songs don't die. I didn't plan for this to happen, but I'm no angel in these things. I can't take you up to heaven, but I surely break your wings. Your wings. Just love me while you can. I'll be worth it, baby. In the end, after all is said and done, you were the perfect song. The songs don't die. Just love me while you can. I'll be worth it, baby. In the end, after all is said and done, you were the perfect song.
songs don't die. After all is said and done, we were the perfect song, and songs don't die. Wauw. Prachtig. Dankjewel. Bedankt ook. Dat schrijven we, daar hebben we het nu steeds over. Is dat trouwens constant? Of moet er iets komen van een idee en een album en nu moet ik aan de gang? Of kan jij zo straks naar huis weer met liedjes in je hoofd zitten? Ja, ik heb eigenlijk altijd wel liedjes in mijn hoofd. Maar het is vaak op het moment dat ik denk van, oh, het kan altijd. Dan gaat het in één keer weg. Als een soort straf of zo. Dus ik probeer er niet te veel over na te denken. Je moet zo'n opname dingetje kopen. Ja, die heb ik ook zeker. Ja, bijvoorbeeld mijn telefoon zit helemaal vol. Dat kan je weer niet vinden. Kan je weer niet vinden. Of je raakt al je ideeën kwijt omdat je per ongeluk het icoontje te lang ingedrukt houdt en op het kruisje drukt. Heb ik ook wel eens gehad. Maar nee, in principe ben ik altijd wel aan het schrijven. Ja. A Sunday Afternoon, dames en heren. Album, prachtig mooi laid-back muziek van een fantastische muzikant. Hoe zit het trouwens, want de naam van je concert heette Closer. Ja, ik had nog geen albumtitel toen ik een titel moest verzinnen voor mijn show in Carré. En ik dacht, Closer, daar kom ik wel mee uit de voet. Daar kan ik wel een mooi verhaal van maken. Ik hoop tot de volgende keer. Hey, ik hoop het ook, dankjewel. Hè? Dankjewel. En klaar, dames en heren. Ja, Jan, applaus. Nogmaals, album is uit, met hele mooie versjes. Ja, en zoals Marianne Zuiverkijk al zei, ik hoor ook van al die verschillende soorten muziek. Dus ik kan je net voor niks mijn Slayer shirtje. Een van jullie echt Slayer-liefhebbers, jongens, of niet? Ja, dat ben jij. Heb jij het afscheidsoptreden nog gezien? Nee. Kon je niet aan? Of, Nee, ik kon er wel prima aan. Maar je was wel klaar met de band? En uitverkocht. En daarna was het zo gigantisch duur. En ik heb ze in een goede tijd gezien met Dave Lombardo en met Jeff Hanneman. Dat is de beste time, hè? Beste tijd, ja, absoluut. Hoe is dat om zelf in een rockband te zitten en dan naar Brazilië af te reizen, ik noem maar wat? Ja, heel vervelend. Ja. Nee, maar jongensdroom toch, of niet? Ja, dat was wel onwerkelijk. Want op een gegeven moment, zeker had ik dat zelf in het vliegtuig. Echt zo'n momentje dat ik mezelf even moest knijpen van, is dit wel echt aan de hand? Ik kan me dat zo goed voorstellen. Want die gewaarwording dat je dus eigenlijk al jaren muziek aan het maken bent en dat superleuk is, maar dat het dus op zo'n manier gaat dat je dus de kans krijgt om tot 2 keer toe naar Brazilië te gaan, dat is wel echt heel erg te gek. En Brazilië is toch weer even wat anders dan met alle respect Leeuwarden en Eindhoven. Ja. Voor je gevoel tenminste. Zeker, ja. Het is wat lastiger dan Fries, de taal daar. Maar... dat leert er zelf. Ja, precies. Ja, mooi man. Over vanavond, wat kunnen mensen verwachten in Neushoorn? Ja, een goede show, strakke show. Maar... Buiten ons nog 2 andere hele gave bands. De entree is geloof ik maar €5. Dus dat is geen reden om op vrijdagavond op de bank te blijven plakken. I totally agree. Dus ik zou zeggen, kom naar de Neushoorn en ga het voor jezelf zien. Ik ga niks verklappen. Nee, oké. Want ik zou vragen, staat zo'n setlist van jullie al helemaal klaar bijvoorbeeld voor vanavond of niet? Ja, alleen dan zit dat nog in ons hoofd. En dan moeten we meestal van tevoren eventjes van, die volgorde werkte vorige keer wel, niet wel. Maar we hebben ondertussen wel een beetje een lijst die goed achter elkaar past. Dus die moeten we eventjes met de hand schrijven en dan gaan we dat vanavond zien. Gekke vraag aan een hele stoere man met een pet op en een groot baard en een rockband. Maar ben je nog steeds zenuwachtig voor een optreden? Gezonde spanning, ja. Dat is altijd leuk. Ja. Jij? Ook gezond. Ja. Ooit zenuwachtig geweest? Dat je denkt, oh god, waar ben ik aan begonnen? De eerste 2 keer. Ja, hè? Ja. Daarna was het... Fuck, nou. Daarna werd het echt leuk. Jongens, wat gaan jullie spelen? Walk a Mile. Oké, kom aan, zo! Try
This is how it all begun when we came around to one. What's behind this colored haze? It never ceases to amaze me. When he spoke, they called him crazy. You don't get to judge my on these shoes. You don't get to judge. Try on these shoes. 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 Oké, kom maar toe. Voor mij ging er iets mis met een stekker of zo. Stekkerstroom van ons tweeën ligt eruit. Oh, jongens. Helemaal alles kapot hier. We kunnen alles weggooien. Nou, in Neushoorn hebben ze meer stroom, hoor ik. Dus dat moet vanavond helemaal goed komen. Nou ja, dat is een live show, jongens. Kan gebeuren. Maar we gaan even zoeken waar de storing zit. Ja, dat is goed. New Horizon, al een tijdje geleden uitgekomen. Nu alweer nieuwe plannen? Ja, wij zijn toevallig net begonnen weer met schrijven. Okay. Dus de eerste nummer. Hang around, even onderuit op de bank weer. Checken. Wat je al vertelde. Lekker chill, ja. Het gaat ook constant door eigenlijk, hè? Dat gaat gewoon door. Toeren, plaat, bla bla. Ja. En volgens mij nog steeds in de lift. Hè? Dat gaat hartstikke goed, ja. Wij zijn op dit moment echt tevreden. Dus, ja. Ik ben heel tevreden dat jullie hier weer waren. Zullen we zeggen tot de volgende keer? Doen we dat. Hey, dankjewel, top. Kom maar zo, dames en heren! En we zullen even zien hoe dat zit met die sterker. Ik ga even bij de bar staan. Dat is dit Emiel. Dag Emiel van de Hoenekop. Hoi. Goedendag Willem. De mail is me. Ik zei, ik ga vrede Mickey wel een wat leuks. Een oproep of wat dan ook. En ik weet nou dat die is wat. Nee. Nou ja, dat verrast me. Nou, dat zeg ik niet vertellen. Is er enig idee, Marianne? Ik heb een flauw idee. Ik moet hem krek vregen. Waar voor best hier? Maar... Nou, waarom best u hier? Nou, als je die microfoon neemt wat tellen voor mijn neus haast, dan zeg ik het niet vertellen. Ik hier van een week een oproep op Facebook. Want we brengen een album uit in oktober. Dus wie staat ik gelijk even. Dat is goed, nice. Ja, Hoenekop Festival, bla bla bla. Normaal doen we qua artwork om zo'n album, doen we vrij makkelijk. We plakken er even wat op, wist je wel. Of, meestal is het laatste moment nog even, even iets in flansen. Maar ik wil dit keer eigenlijk wel even wat moois hebben. Dus ik ging een oproep op Facebook zetten van waar kun je goed tekenen. Of waar ken je die denkt dat er goed tekenen kan. En dan... in de hoop dat ik daar een reactie op kreeg. Nou, vervolgens had ik dus iets van 400 reacties en de mailbox vol. En al je talent en al je tekeningen. En, dus ik denk, oh shit, wist worden van hoe gaan we dit nou even regelen? Dus ik wil eigenlijk even een oproep doen voor mensen om even een opzetje te maken. Ja. En even wat op te sturen. Ja. En dan lees ik even uit, wat ik ongeveer in de holle hier. Ja. Dan kun je daarmee aan de slag gaan. En dan zie je uiteindelijk erin uit. Ja. En die broeken we dan. En die krijgt dus het eerste exemplaar van het nieuwe album Oehandigen op het Hoenekop Festival. Ja. Die mag natuurlijk echt gratis naar binnen. En die mag ik achterkomen, VIP, weet ik veel wat. Die jou ook nog een bankje zwart. Kijk. Want ja, we beginnen natuurlijk geen Guns N' Roses, maar miljoen enorme budget. Nee, dus dat is wat ik te bieden had. Dus iedereen die... Zwart geld en alle eer. En iedereen die het zegt van ik doe dat voor mijn werk en ik ga een prettig werk van en ik reken je daar normaal €400 voor, weet ik veel. Nou ja, helaas, die vallen dus al. Maar de rest wil ik dus graag vragen om iets op te sturen. En dan wil ik nog even bij vertellen wat ik in de holle hier. Het album dat heet aan Monsterachtig. Dus daar kun je al een prettige kant mee op. Ja. En ik hier zou betocht dat wie de Hoenekop, ik, Jeroen, Bart en Rick. Of eigenlijk Rick, Jeroen, Bart en ik. Zo mag ik het eigenlijk zeggen. Wie mij zien voor jou in een Mercedes, zwarte Mercedes W126. Oer de centrale as rijden. Maar een groot monster achter u zo. Dat is dus wat ik in de holle hier. En dat wordt net beslist, maar dat is misschien een beetje een handvaartse van... die kant zie ik dus op de tanken.
Dus dat is het. Opdracht bij deze dus, meidje een ontwerp. Hoe nog net helemaal uitwerken te want dat kind dan nog wel. Het is even een idee. Wie wil graag de stijl even zien en wat als het in die mars hast, zeg maar. Monsterachtig, voort, leuk nice. Dus nieuw album, oktober, Hoenekop komt uit. Maar, was u dus de vakant, meidje, van het album, haast het duidelijk zijn. Een mooie zwarte auto op de centrale as en er moet vooral een monster achter komen. Nou, een W126, dat is heel belangrijk voor het type Mercedes. Succes jongen, dank u wel. Oké, best gedaan jongen. We beginnen op Night Nice van 12 uur. Als het klaar is met het werk. Als de beer van de opvang helst. Als het tijd is om eten te zieren. Dan is er Wijstra op wij, maar Harm Wijstra. En ik praat hierbij, hoe de nijs van de dij. Bert het verst, je in het verkeer. En ik draai vanzelf de beste muziek. De best ik maar best en was doe ik maar dost. Assen van Fjouwer Monsson. Wijstra op wij. Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en Bremer Wildernis in Sondel. Doe kiest er zelfs die eigen plak uit. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Horen is verbinding. De campagne voor beter gehoor geeft voorlichting en roept alle 55-plussers op om jaarlijks een hoortest te doen. Deze wordt verzorgd door Van Bokstel Hoorwinkels. Kijk op campagnevoorbetergehoor.nl. Laatste kans op gigantisch veel korting bij Kruidvat. Nu tot en met zondag 75% korting op alles met een gele sticker. Alles moet weg. Haast je dus snel naar Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Met uitzondering van Elektra. Optrekken en afremmen met één pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. De hoofdverdachte van de brand in de studentenflat in Diemen is veroordeeld tot 16 jaar cel. De vrouw liet met opzet brand stichten om geld van de verzekering op te strijken. 2 medeverdachten kregen 15 en 14 jaar. Bij de brand in Diemen in 2017 kwam een man van 27 om het leven. 2 mensen raakten zwaar gewond. Justitie in België onderzoekt de dood van een oud-politieman die onderzoek deed naar de beruchte bende van Nijvel. De man van 78 werd zondag gevonden in zijn huis. Hij had een afscheidsbrief geschreven. Justitie wil weten of hij vrijwillig uit het leven is gestapt. Ook wordt onderzocht of zijn dood verband houdt met de recente aanhouding van 2 van zijn naaste oud-collega's. Die zouden bewijs hebben gemanipuleerd. De beveiliging van de Tweede Kamer wordt aangescherpt. Bezoekers moeten zich binnenkort bij binnenkomst altijd legitimeren en hun naam en adres opgeven. Op die manier weten de beveiligers altijd precies wie er in het gebouw zijn. Wat de aanleiding is voor de strengere beveiliging is niet bekend. De politie vindt dat ze de wapenstok niet had moeten gebruiken tegen klimaatdemonstranten die in augustus zittend actie voerden in Farmsum bij Delfzijl. Ook hadden agenten geen blusmiddel in moeten zetten, oordeelt de politie na evaluatie. Bij de protestactie werd een opslaglocatie van de NAM enkele dagen geblokkeerd om zo het werk van de aardoliemaatschappij te ontregelen. Toen een deel van de demonstranten naar de hekken liep, greep de politie in en gebruikte de lange wapenstok. Volgens de politie was dat gebruik van geweld proportioneel. Dat die wapenstok ook werd gebruikt tegen een groep zittende demonstranten ging volgens de politie te ver. Het weer, veel zon, het wordt 11 graden op de Wadden tot 17 in Limburg. Vannacht helder, temperatuur dicht bij het vriespunt. Morgen weer veel zon, in het noorden wat meer wolken en het wordt 10 tot 15 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus, het 12 uur van Noorderwind live. Mijn fantastisch optredens, kijk me overspelen onder andere van de band Everyday People. Maar dit alles en nog volle meer. Graag gedaan, Alex. Vanavond de Unis Flyers versus IJshockey Den Haag. De wedstrijd begint om 8 uur in de Tialf Arena. Toegangskaarten bestel je via unisflyers.nl.
Wensink Mercedes-Benz presenteert de nieuwe B-klasse. Nu standaard uitgerust met automaat en vele opties. Kom naar de exclusieve previewdagen 14, 15 en 16 februari. En ontdek, ervaar en profiteer van vele cadeaus. Dat is Wensink. Aangenaam. Kijk, met Bolderman. 10 dagen naar het Gardameer, Verona en Venetië vanaf €499. Bolderman, voor excursiereizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Tijdens de previewdagen bieden wij u op de nieuwe B-klasse een gratis trekhaak ter waarde van €1000. Of 3 jaar gratis onderhoud. Of extra previewvoordeel van €750. En een gratis voucher voor een testritdag op het RDW-circuit in Lelystad. Kijk nu op mb-wensink.nl. Tot ziens in onze showrooms. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Maar Noorderwien beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij Twaar Oerleweg van Noorderwien live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Met dit uur in ieder geval een heel soort mooie muziek live hier vanuit de studio. Marianne Kleinstra, wie zich lekker aan het bemoeien met het publiek. Had je al wat droege was dan of niet? Ja, ik heb droege was aan. Ja, dat skaaltje is ook al aardig leeg. Ja, begint op te zitten. Hebben we meer? Nee, we hoort altijd met 2 Frieske en Grenzer wasten en dan showen we hoe vier we Wel komen. Grenzer, hè? En Friesk. Ja, ik meen al dat ik wat Grenzers. Dat... Ja. Dan... Kist toch proeven? Het is helemaal eigen. Mooi. Hey, Iepen up even. Ik heb straks nog wel even verder over praten, maar dat lijkt me best een klus. Om elke week weer een origineel. Je hebt altijd hele originele ideeën en een leuke draai om bijvoorbeeld actuele onderwerpen. Ja, daar hebben wij Jacco de Boer voor. En Jacco die is ontzettend creatief en die weet ik precies wat op dat moment speelt en hoe je dat een leuke draai aan kennen. Maar dat doen we natuurlijk met z'n allen. En als er een onderwerp betocht is, dan maai ik met z'n allen daarop shit en dan maaien we daar met z'n allen uw draai aan Jan. Dus, maar ja, zijn we bijvoorbeeld binnenkort de grote vaginavond. Ik vertelde dat op radio bij Harm en Harm die zei alleen maar, oh. Okay. En toen zei ik, ja, dat is heel leuk, want we gaan de vagina vieren. Nou, is ook zo'n ding, dat doen wij bij Iepen Up. Ja, en hoe ga je dat vieren? Hoera! Nee, dat gaan we wel met verschillende leuke sprekers natuurlijk. Er is poëzie, er is kunst, er is muziek. Is een beetje de verlengde van de vagina monologen? Kun je het zo wat zien? Nee, dat weer meer cabaret en dat weer meer... nee, dit is wel echt deels ik wil informatief, maar ik wil gewoon dat het iets heel gewoons is. Ja. Want even heel bot zijn, hoe piemels het iedereen het altijd maar. En dat, nou, ik zo haast. Hij mag eens een thema Jan hoe piemels hoor. Nee, maar die ben over het algemeen... Ja, dat Nou. Ja, iedereen heeft altijd maar hoe lul en hoe weet ik volle wat. Ja, wist iedereen het er letterlijk simule vol van. Ja. Maar ja, die hele vagina, daar doet iedereen altijd een beetje spastisch door. Dan werd er altijd een beetje van, nou, hè, moeilijk. Ja. Dus dat, nou ja, goed. Dus daarom gaan we dat van. Wanneer is dat? Over 2 weken. Want komende weken hebben we alleen maar goed nice. Oh. Alleen maar goed nice. Ja. Alleen maar goed nieuws. En dat ben al een hele mooie verhaal. Gewoon goed nice. Een vrouw die het een voetbalteam opzetten voor mensen met beheining. Er is iemand in over een project waarin ze allochtonen koppelen aan mensen in het verzorgingstehuis. Okay. Nou, gewoon hele hartverwarmende mooie verhaal. Dus feel good. Die ellende, ja, feel good. Ja. Gewoon gezellig. Lekker luisteren. Ja. En publiek is altijd welkom. Hè? Wij zitten elke week in de backstage. Dat is bij Neushoorn. En de kerst voor Gees hinnen. Dus als je denkt van, dit lijkt me een heel leuk onderwerp. Kom vooral langs. Want de kerst gewoon heel dicht bij onze gasten komen. Staat dichtbij bij mensen, komst eens nooit. Dus, en dan mag ik altijd vragen stellen, mij praten. Dat wordt heel erg waardeerd. Ik denk, iemand is wat met vagina's te doen. Hey, dat is misschien nog wel een leuke invalshoek bij hem. Iepen up. Kom ik straks op waarom. Ja, chip me zomaar in de hol. Ik kan er ook niks aan doen. Goed, ik heb een duo intussen. Ik dacht eerst dat hij solo komt, maar je had een toetsenist, mijn naam. Hoe is het? Marcel. Mooi. Dag Marcel. En doe je Thomas? Ja, klopt. En doe je spelen in de Friese Club? Ja, ik ga morgen spelen in de Friese Club. Ga ik er 's avonds een leuke avond van maken met iedereen. Ik vreeg het eigenlijk altijd alle muzikanten. Doe ik bij Dijk. Hoe lang spelen ze al? Sinds ik 7 ben. Dat is 19 jaar. Ja. Dat ik met muziek bezig ben. En ik speel sinds 5 jaar
als uitvoerend muzikant dat ik optredens doe. En Ja, dat, ja, echt, en wat doe je dan? ik doe voornamelijk veel covers en dan interpreteer ik die op mijn eigen manier. En dan maak ik daar iets van wat mij aanspreekt. En daar probeer ik iets te doen. En ik schrijf eigen nummers, maar dat is nog een beetje op een laag pitje. Ja. Nou, als hij wat verder maar best met waarom komen, dan word ik eigen nummers van die jaren. Ben ik altijd gek op. Maar eigenwijs, een eigen draai erin aan, dat is ook altijd leuk. Uit welke hoeken helles 10 noemen ze eigenlijk wat wij? Heel veel Amerikaanse muziek, heel veel blues, Americana, soul, maar ook gewoon de normale pop spreekt mij wel aan. Maar er zit gewoon heel veel in alle soorten muziek. En je moet eigenlijk het beste uit alles een beetje halen, denk ik. Friese Club, het gaat hartstikke mooi daar, want er ben regelmatig optredens. Nou, daar maak je dus een onderdeel van. Gist er dan zit als een soort jukebox, mensen die ik denk onvregen kennen, omdat ze covers spelen, of zei ze, nee, ik ga mijn eigen set gewoon. Ik speel eigenlijk alles wat ik ken. Als iemand iets vraagt en ik ken het, dan wil ik het altijd voor ze spelen. Want het is gewoon natuurlijk mooi om iedereen een plezier te doen en een nummer te spelen wat zij graag willen. En ik speel een heel breed repertoire aan muziek, dus meestal is dat het wel, in de laatste uurtjes komt het daar wel een beetje op neer. Ja, mooi toch. Hoe maakt die aankondiging als artiest? Want ik jij iets met koffers of zo? Thomas Acoustic Koffers. Ik vind het wel leuk vond trouwens. Ja. Je hebt hier 2 nummers spelen, welke? Een nummer van Chris Stapleton, dat heet I Was Wrong. Ja. En een nummer van Gregory Porter, een soulzanger, en het heet Hey Laura. 2 geweldige artiesten, vertolkt terug meneer Thomas. Hey Laura, it's me. I'm sorry, but I had to ring your doorbell so late. But there's something bothering me. I really am sorry, but it just couldn't wait. Is there someone else instead of me? Go ahead and lie to me and I will believe. You're not in love with him and all this fool can't see that the rivers of your love flow uphill to me. Hey Laura, it's me. Sorry, but I had to ring your doorbell so late. But there's something bothering me. I really am sorry, but it just couldn't wait. With a little help of make-believe, won't you lie to me and I will believe you're not in love with him and all this fool can't see that the rivers of your love flow uphill to me. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Hey Laura, it's me. Dankjewel.
I've been thinking about my thoughtless words, and I know just how much it must have hurt, and I take it back. Won't you let me take it back? I know I told you I don't love you. I'd be better off with someone new, and I take it back. Won't you let me take it back? And girl, you know that I still love you, and you know that I'm so alone. And I don't know why I told you that I didn't need you. Can't you see that, baby, I was wrong? What I wouldn't do to be your lover again. All I wanna do is touch your skin, yeah. If I had you right here, right now, I tell you, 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 do you know that I still love you? And you know that I'm so alone. And I don't know why I told you that I didn't need you. Can't you see that, baby, I was wrong? What I wouldn't do to be your lover again. All I wanna do is touch your skin, yeah, yeah. If I had you right here, right now, I tell you, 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 girl, you know that I still love you, and you know that I'm so alone. And I don't know why I told you that I didn't need you. Can't you see that, baby, I was wrong? Dankjewel. Wauw, wat prachtige nummers. Misschien van een oor, maar geweldig uitviert Thomas. Akoestiek. Koffers. Zit daar meteen de wens achter om misschien wel de wereld eens over te gaan met je muziek? Absoluut, absoluut. Ja, ik wil het liefst wil ik alleen maar met muziek bezig zijn en iedereen leren kennen die iets met muziek heeft en daar gewoon, ja. Maar je weet dat er wereldwijd een enorm circuit is voor singer-songwriters, hè? Ja, absoluut, ja. En daar wil ik me ook wel graag in mengen. Ik heb Into the Ark, die zijn hier ook geweest. Ja. Jongens uit Wales, dat zijn vrienden van mij geworden. Daar heb ik al een lijntje mee liggen. Die hebben wel een mooi circuit voor mij om op te spelen daar. Dus dat is een beetje de plan voor het zomer. Nou, Wales is mooi hoor. Hey, sticker, The Given Horse. Ja, dat zijn ook weer indirect een soort van maatjes geworden via een optreden waar zij dan spelen en dan gezamenlijk een muzikale na zit. En dan... Ja, ik vind ze super. Top duo noem ik het. Ja, gooi dus een sticker op mijn gitaar. Ik denk, nou ja, moet kunnen, ja. Kom je eens weer? Ja, absoluut. Graag. Oké, hartstikke mooi. Dankjewel, man. Dankjewel. We gaan even reclame maken voor je concept, maar dat doet mij de dame die de programmering eigenlijk doet en de Friese Club, de Grand Club. Ik moet even trof het publiek heen, dan ren ik op de bar heen en die sloop ik dan aan jou. Marianne, skou even een kruk op als worst. Dag Jenkie. Hey, hoi. Jenkie Leo, zij doet volgens mij nou een uur of 2, denk ik, nou de programmering bij de Friese Club. 2, 3 uur hebben we nou live muziek elke snuit doen en soms op snijn. Het is een oud verhaal, maar toch, de Friese Club had ik toch de keuze maken de dwarren maar te derriepen. Ja, klopt. Wie het nog dreef voor deze programmeur of wie ze er gewoon klaar voor? Ze van nou komt u maar, want er wordt biljart, nog steeds trouwens. Er wordt nog steeds biljart en kegelen. Ja, wie het dreef? Nee,
In het begin wel, ja. Want, Ja, maar het is een herenclub. Ja, het is een herenclub, dus hier is bands, ik samen met Verderno te spelen, daar ben we net geschikt voor. Maar het is echt in principe omdat de band haast op sneeuwtjoen, dat de drempel leger wordt. Toch? Ja. Geweldig. Muziek, dat trekt iedereen en dat lukt verschillende soorten mensen. Nou, het is voor mij een groot succes. Redelijk, regelmatig de tent vol. En ik kan me voorstellen dat dat ook weer mensen oorloopt. Dus dan krijg je een hele hoge dynamiek in zo'n zaal. In principe is de dynamiek het weer altijd een hele saaie herenclub, maar nu is het gewoon een mooi grand café en we hebben op sneeuwtjoen of snel in de media gezellig als je dan van de muziek niet te kennen. Dat ken nog volle meer trouwens, maar. Ja. Oh ja, tuurlijk, altijd. Heel stil. Kist de Friese club of net? Nee, ik weer mijn krek aan het ouvregen hoe wat... Iepen up en dan de backstage. Oh, en dan stap ze door uit en dan mag je even naar links en dan had je de Griek. Dat is het gewoon. Het Grieks restaurant zit er en... Daarna is het... Oh, is het... Ja, want daar heb ik toevallig les nog mee in Noord-Holland. Zijn we mij bij Erik? Zijn naar binnen stappen of hoe... Ja, dat mag gewoon. Fout, hè? Als ze het nog net weten, dan hebben we toch nog meer erom loeken. Ja. Wat heeft de komende weekend? Wist dit zo te hollen? In ieder geval, dit is fantastisch, deze zanger. Thomas, we hebben 16 maart Everyday People, volgens mij, Remco, klopt? Ja. Funk Soul Brothers hebben we dan. Oh ja, sorry. Kan we straks nog horen? Ja, ik heb Santje maart op St. Patrick's Day de Publinners. Dus dat is ook wel heel gezellig. 2 maart Diefstal. Ik heb elke sneeuwtje muziek. Ja, leuk man. En mijn broer Sietse draait natuurlijk ook, die kent wel. Ja, Sietse van Essen, absoluut. Team broer. Even naar Thomas, want daarom hebben we me vregen van kom je spelen. Geweldig, waar is deze jongen ontdekt? Nou, ik zeg hem op een vrete media in scooter spelen. En ik denk van, waarom is hier eigenlijk net zo volle publiek bij? Dit is een geweldige zanger. Ik denk die muk haar, maar die had ik meer bekend ziet. En toen heb ik daar even een berichtje staan. Ja, nee, dat soort tips ben ik alsjeblieft. Maar want ik weet ook net alles. En de meeste zit ik weer in de frontlinies, is ik maar weg. Nou ja, precies. Hoe laat begint het morgen? Om 11:30. Jongens, meestal dames en heren. Ja, net moas, ja. Nee. Jij over jongens. En dan kan wij gewoon heen, toch? Dan kan gewoon iedereen kennen. Ja, maar kom maar. Oh, superleuk. Ja. Kom gezellig langs. Net stenen maar. Erin. Ja, goed zo. Friese Club, er is een site, neem ik aan, op Facebook. Waar ben je het meest fanatiek in? Facebook, er is ook een site, maar op Facebook bij de evenementen kan je vaak wel zien wat er op sneeuwtjoen speelt. Dankjewel, succes. Hartstikke mooi. Ik ga naar de volgende artiest. Ik neem hem Hippie. Hij had alles bij Woodstock. Dat is 50 jaar verlien. Het feestje was natuurlijk van mensen die inderdaad met prachtig mooi gekleurde kleren. Oh, je zit toch nog op een cover. Op een kruk bedoel ik. Ja, inderdaad. Ja, ze zetten je zo op een kruk hier hoor. Ja. Harry Loco, wat leuk dat je er bent. Welkom. Fantastisch om hier weer te zijn. Mag ik jou gewoon schaamteloos een hippie noemen? Ja, natuurlijk. Ja hoor. Woodstock. Woodstock, hè? Ja. Wat is jouw band met Woodstock? Ja, je bent hippie natuurlijk. En dat was het hippiefeestje. Ja. Pure zang. Ja, nou ja, goed. Ik was natuurlijk veel te jong voor het echte Woodstock. Maar ik heb op de reunie gespeeld. De 45th anniversary. Dus dat is in 2014. En komende augustus ben ik weer uitgenodigd. Sta ik weer in de line-up om daar een concert te geven tijdens de 50th anniversary. Waar wordt dat gehouden? Is het op hetzelfde plek of in de buurt van? Nou, kijk, je hebt Battlewood, zeg maar. Dat is zeg maar het commerciële gedeelte, waar ook het podium ooit stond, zeg maar. En Jaskers Farm was het centrale gedeelte. Hè. Max Jasker heeft uiteindelijk Woodstock mogelijk gemaakt om zijn terrein ter beschikking te stellen. Dus het is ook het shirtje, je kunt zien, is allemaal dingen. Maar dit is het shirtje van Max Jaskers Farm en daar is dus ook de reunie. En op Battle Woods is ook nog weer een feestje. En Michael Lang doet nog weer een feestje. Maar ik geloof dat het feestje waar ik bij betrokken ben, daar zit ook Artie Kornveld. Een van de 2 mensen. Je hebt Michael met de krulletjes en Artie, dat was de andere, zeg maar. En die gaat ook met de trip mee. Maar wij starten een week eerder al in Colorado. Dan gaan we een Woodstock Festival doen in Denver. En dan rijd ik met een hippiebus mee. En de line-up is fantastisch. Want CC Top zit erbij in. De Hendrix Family zit erbij in. Paul Rogers zit erbij in. En Graham Nash. Dus, ja, dat is de hemel. Nou, dat is de hippie-hemel. Ja, maar hier is ook de hemel. Hè. Het is toch fantastisch hè, wat hier allemaal gebeurde. Nou, we gaan een hemelsnummer spelen. Kom ik straks weer bij je terug. Welk nummer ga je als eerste doen? Star Child. De single, dames en heren. Harry Loco! Child, bring the light in the world tonight. In your eyes, I can see the skies, a beacon of light. In the darkness of today, we can use some light anyway. Building
castles in the sand. Free your mind, fly high, endless sky. There is no limit in what you can bring. Star child, rain is pouring hard into my face today. Wind is blowing, getting wet, waiting for a new way. In the darkness of today, we need your light anyway. Golden dreams for a better day, here to stay. Woodstock, Melanie, cattles in the rain. Star child, I feel you right now. It's time to show our inner light. Beams of light, warm and tight, fill my soul with sight. Every newborn needs to have a chance. Empty words if there's no heart that speaks. We need too much words to explain. I can hear you, see you, feel you. Heal me, strawberry fields. Strawberry fields. Ah, prachtig, prachtig. Harry, volgende voorstel. Straks praten we even over Woodstock en jouw hele manier van leven. Maar ik wil je vragen om het volgende nummer al gelijk te gaan doen. Goed, ik ga hier... Wij worden altijd wat opgejaagd door de klok. Ja. Heb ik altijd ruzie mee. Ja. Ik hoop ooit nog eens hippie te worden. Dat mijn klok, dat ik die weg kan gooien. Maar heb jij ooit haast of niet? Nee. Nee. Zullen we ruilen? Ja, we hebben het er straks even over. Ja. We gaan straks uitgebreid praten. Maar ik wil je vragen om het volgende nummer te doen. Welke heet het? Love, love, love. Spellen! En dat mag meegezongen worden. Do you think that the world is going down? That life has lost its crown? The answer to the question easy to say. We all want harmony. Are you afraid that the sun won't shine? That it put a chip in your spine? Don't you worry, it's gonna be alright. With love, love, love. Love, love, love. Love, love, love. The only thing that makes the world go round, it's love, love, love. Love, love, love. Love, love, love. The only thing that makes the world go round, it's love, love, love. This song, it's a magical one, alright. It's a gift for everyone. Let's create a world of love, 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 love. Love, love, love. Love, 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 love. The only
go round. It's love, love, love. All you need is love. All you need is love. Just like the Beatles song in good old days. All you need is love and love and love and love. Love, love, love. Love, love, love. The only thing that makes the world go round, it's love. It is love. It's only Geweldig. Single is uit. Woodstock, de 50ste Jeetje Starchild. Ik wou je vragen, Harry, om lekker achter de bar te gaan zitten. En dan kom ik straks bij jou. Prima. Dankjewel, man. Harry Local dus. Hij live. Straks nog volle meer live muziek. Hier maar eerst op naar het Nijs. Hey, zet hem op, hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op, hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op, hè. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove. Zet hem op, hè. Laatste kans op gigantisch veel korting bij Kruidvat. Nu tot en met zondag 75% korting op alles met een gele sticker. Alles moet weg. Haast je dus snel naar Kruidvat. Steeds verrassend, altijd voordelig. Met uitzondering van Elektra. Was nou maar naar Specsavers gegaan. Want wij verdubbelen de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Als uw vergoeding bijvoorbeeld €100 is, doen wij er nog eens €100 korting bovenop. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar de winkel of maak een afspraak op specsavers.nl. Optrekken en afremmen met één pedaal, rijden met ProPilot, automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu, rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aansjes terug bij Noorderwien Live. Want er horen optredens van Everyday People. Geweldig vrolijke muziek uit Friesland. Maar eerst het Nijs uit deze provincie. Verzorgen terug Erik Enema. Bewoners van het Boetengebied hebben recht op rap internet. Dat vindt staatssecretaris Mona Keizer. Nevens haar moet de oerhiet eerst gaan stellen om de minimale snelheid van mobiel internet in Boetengebieden. De staatssecretaris vindt dat rap internet een basisbehoefte worden is. Maar er binnen gilt plakken in Nederland dat het internet traag is. Bij de filing van frequenties voor 5G-internet moet er rekening mee houden worden, zo vindt de staatssecretaris. 40 medewerkers van Empatec die doen werk binnen bij het bedrijf Koopman in Emmeloord matten de waai. Directeur Harry de Wit van Empatec kwam met de leen van zijn medewerkers net uit met het bedrijf uit Emmeloord. Ik ben ongelooflijk trots op wat die mensen presteren aan werk en de productie die ze daar leveren. Alleen bedrijven moeten dan daar ook voor betalen. En ik ben best bereid af en toe iets lager in de prijs te gaan, maar niet tegen iedere prijs. Technische studenten van de Rijksuniversiteit Grains kennen aanstonds een pad van de nieuwe masteropleiding volgen in Drachten. Op het oude terrein van Philips komt een plak voor studenten werktuigbouwkunde. De gemeente Smellingeloon het wies mij en vertelt waarom het zo goed broeken kennen, zegt de wethouder Robert Bakker. In de toekomst over 10, 20 jaar hebben we 20% minder mensen die het werk moeten doen voor een groter stuk mensen. En daar hebben we mensen voor nodig die we in innovatie trekken. Innovatie krijg je het beste op het snijvlak van innoverende bedrijven en onderwijs en daar vind je het.
Het water nog Sinneskin waar joet, het is een mighty die. Het wordt inderdaad een stol verjoet. In het watergebied een paar graden leger. De wind komt uit zuidelijke richtingen en is meest matig. Vannacht 1 graad frost en 2 graden boppennul. Kans op frost onder groen. Dan hebben we morgen op een mooie dag met een soort zinnen. Hier en daar wat bewolking. In de nacht kans op frost onder de groen. Met Effe Weg naar de mooiste bestemmingen in Europa. Super voordelige busreizen. Kijk voor al onze bus-, vlieg-, fiets- en singlereizen op effeweg.nl. Verdubbel je voordeel bij Hyundai. Het kan nog steeds. Extra veel korting En extra veel inruilwaarde. Zo krijg je op de Hyundai i30 nu €1000 korting. En €1000 extra inruilwaarde. Dat is €2000 voordeel. Als dat niet onweerstaanbaar is, kijk op Hyundai.nl. Op een fietsreis naar Duitsland? Effeweg.nl. Wij zijn even weg! Zo, dat is leuk van Social Deal. Met de gratis Social Deal app maak je kans op een droomreis ter waarde van €3000. Die ga ik meteen even downloaden. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Een droomreis winnen van €3000? Dat wil ik ook. Ik download nu die Social Deal app. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Heb jij de Social Deal app al? Download hem gratis en maak kans op €3000. En we gaan lekker terug met Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. We gaan aan een geweldige band hier, alle roemte aan. Everyday People. Mijn Old Suitcase zal ik nog optreden. We hebben hier natuurlijk Harry Loco superkijkt. We doen even wat kleine interviewblokjes met jou. Ik vind het wel een leuk verhaal. Dat hele Woodstock verhaal, wanneer is dat voor jou gaan spelen eigenlijk? Met andere woorden, ben jij je hele leven al hippie? Nee, eigenlijk niet. Nee. Het is eigenlijk begonnen. Ik ben in 2001 met Engelstalige muziek begonnen. 2008 ontmoette ik Michael Bowen van de Summer of Love, San Francisco, in 67. En die bracht me eigenlijk op het spoor richting Amerika. Toen kreeg ik de eerste uitnodiging om in Amerika te gaan spelen. En het eerste optreden was daar op Woodfest. Dat was in Oklahoma. En dat was dus een Woodstock festival. En daar kreeg ik dus echt de smaak te pakken. En ja, daarna de Nashville Tour met Ezra Mohawk. En nou ja, goed, uiteindelijk in 2013 natuurlijk het optreden met Melanie. Melanie Safka van Woodstock. En 2014 echt Woodstock. Dus ja. Jouw lifestyle, gewoon ook hippie? Ja, nou, wel alternatief. Ik loop niet dagelijks in deze kleren. Dat hou ik voor het podium, zeg maar. Maar nee, basic, weet je wel. Een beetje goed met elkaar omgaan. Dat is het allerbelangrijkste eigenlijk. Hè? Goed met de natuur, goed met de wereld. Maar vooral mensen onderling. Goed met elkaar omgaan. Nou, dat kunnen we wel wat meer gebruiken, heb ik het idee tegenwoordig. Hè? Met, ja, nee. Ja, Regina. Ja, ik zit zo... ja, god, ja. Ik krijg er Gezellig. een beetje warm van, Harry. We praten straks verder. Wij gaan naar de band die nou al klaar staat. En die tot 4 uur te gast is. Remco, hoi. Hey Willem, hoi. Everyday People. Ja. Vertel het verhaal even. Het verhaal is heel simpel. We zijn eigenlijk gewoon everyday people. Ja. Maakt niks uit wat je doet, hoor. Hoe ben je bij elkaar gekomen? Want ik ken eigenlijk iedereen wel van je, maar al je muzikanten uit de hele oren bands en samenstellingen. Nou, het is eigenlijk begonnen in Simmerduis. Simmerduis, wie een projectje. Ja. En hier ze mij vervregen. En ik voel leuke mensen en goede muzikanten en leuke muzikanten. Nou, en daar is dit uit voortkomen, zeg maar. Ja, leuk man. Ik ken hem naar die boorman. Basil, leuk dat je er bent. Welkom. Dank u wel. Stel even de band voor. Sorry? Stel even de band voor. De band? Remco, ja. Remco, ja. Mousse, ja. Nando, ja. Ineke, ja. Jimmer en Sander. Hartstikke mooi man. Hey, hoe kun je de muziek omschrijven wat jullie maken? Muziek, wij maken bijna van alles. Ja. Als het maar vrolijk is. Ja, en swing. Vrolijk is. Wij maken van Afrobeat naar reggae, naar Prince, naar Bob Marley, van alles. Okay.
Funk en ja, van alles. Hartstikke mooi, man. We praten straks verder. Wat is jullie eerste nummer? Want je bent met clips bezig, met singles bezig. Dus die hebben wel degelijk wat ambities. Ja, nou, ambities gewoon... Straalt het wel uit? Ja, de ambitie is in die zin heel groot. We vinden het heel leuk om met deze groep muziek te maken. En over het algemeen wordt er heel goed op reageerd. Meestal vind ik prachtig, vooral waarschijnlijk vanwege die mix. In maart, Neushoorn, hebben we ons eerste single. Die presenteren we daar, mooi een clip. En dat is wat meer pop-funk. En we beginnen nou maar een nummer van... Ik een eigen nummer van Basiel. En dat is weer wat meer Afrikaans. Dus... Hoe heet het? Balali. Everyday people, live in Noorderbuurt! Bashege baladikine, bashege na chamukwala, bashege na kaja sendereze. Bashege balali wapye, bashege na balabala. Bashege na balabala bashege batondi kine, bashege na chamukwala bapeti na ngana chango bashege batondi mboka bayebite bakolala wapi mulana moi na nzoto motoki na pio na nzoto banguki nde bavoise na bango bambeto na bango se na weze badra na bango ya bakarto bayebite bakolala wapi bayebite bakosuka wapi balali
Wow, everyday people. Marianne, Ja, wat de gekke bed, hè? Ja, fantastisch, fantastisch. Maar ik ben wel even heel benieuwd. Waar zingen jullie nou over? Want het is super blij. Maar waar gaat dit nou over? Ik zou Basil eens even vragen. Basil, ik kom bij jou. Wacht even. Waar ging het over? Die liedje gaat over straatkinderen in Congo. Die liedje, ik zeg in een liedje, de straatkinderen, ze slapen, ze worden wakker en ze weten niet wat ze moeten doen. Ze slapen op straat, ze heeft dik als cartoon, dus ze weet niet wat ze moet doen, wat ze moet eten. Helemaal geen vrolijk verhaal dus eigenlijk. Ja, maar in Afrika, verdriet gaat samen met vrolijk. Ik kan een liedje zingen, is verdriet, maar je merkt soms het niet. Onze verdriet zit in ons hart. En dat zing je eruit. Jongens, wat een geweldig band. Ik kom straks weer bij hem. Everyday people. Zo Marianne, wij dachten inderdaad, wat een vrolijkheid. En dat is eigenlijk een beetje triest. Ja, het is nou super zielig. Een beetje sneu. Ja, maar dat is toch ik wel mooi. De African spirit is wel. Dat is iets heel verdrietigs, toch iets heel moois maken. Ja. Harry, dit moet je aanspreken, denk ik. Ja, dit zijn toch gewoon hippies. Gewoon het verdriet gewoon gaan vertolken door middel van vrolijkheid. Niet bang voor de pijn. Nee, precies. Nergens bang voor. Leuk dat je bent. Straks meer. Harry Loco. We gaan natuurlijk elke week, Regine, en we publiceren elke week een vlog op internet. Maar we hebben elke week een prachtig optreden. Nou, combineren we dat een beetje met dat je de radio ervoor had. Dan nemen we jou even weer om. Het muzikale verhaal van Vlinderwieken. Ga je er beeld bij, show je de vlog van Regina. Is dat mooi regelen? Ja, dat haast toch helemaal top regelen. Dit is het verhaal van Regina Vlinderwieken. My knees and begging you please to give me my life so I can stand and I can rise, and I'm holding back for more so I can reach the door, but I want to go away 'cause I don't want to stay. Can you feel the rain from above? It includes the pain of my love. We could be falling, or do you think that I lie? And we could be living, or would you rather die? We could be standing, oh, in front of my soul, and we could be starving, but and I'm dragging my feet, stopping the flea, 'cause it still keeps coming back. Guess I'm on the wrong track. Raising my hands, preserve my land for what keeps all in the past, surely dropping on the lies. Can you feel the pain of my love? It includes pain of my be falling, or do you think that I lie? And we could be living, or would you rather die? And we could be standing, oh, in front of my soul, and we could be starving, oh, starving but home. Go home, oh, I miss you, you know. Oh, I wanna go, I wanna go home. Oh, I miss you, you know.
prachtige muziek van Lars Koehoorn. Vliende weken weer hier met zijn hele band. En dat vinden we het altijd heerlijk om even waarom te genieten. Waarom te zien eigenlijk, hè, letterlijk. Maar de vlog van Regina, die je net zo volle te dwaan had. Want toen had Manon ontwerk, hè, de stagiaire. Nou, ik vind het eigenlijk hartstikke leuk. Zij was zo enthousiast toe van ik wil wel graag filmen. En dat lijkt me ook wel een beetje... beetje delegeren. Ja, maar ik ga toneellessen doen en zo aan band. Dus dat lijkt me ook wel wat. Is het leuk, Manon? Ja. Ja, komt je een tijdje stage en dan steeds je mijn camera. Ja, had ik net verwacht. Maak eens wel eens vaker vlogs. Nou, dat net per se. Nee. Nou, je wordt voor de eerste keer leuk. Hartstikke leuk. Ik ga naar 2 heren. Die zullen hopelijk nog heel vaak optreden. Ja, dat begint wel wat dramatisch. Dirk en Hendrik, leuk dat we er binnen. My Old Suitcase. Ik denk, nou, wat is het? Hoe lang is het geleden dat je hem weer best binnen? Dat wie verleden hier, ik denk april. Ja, maar toen wien je hem uit. Dat is heel lang los, hè? Dan ben je nog maar 4 maanden bezig. Ja. Vertel het verhaal nog even. Je de verstrelen ook, hè? Nou ja, ik heb een sportskwallen. En ik vertelde Hendrik gewoon een bar. Want Hendrik sport bij mij op het sportcentrum. Ik hier auditie die bij een top 40 bent. En toen zei ik van, nou, dat is net echt mijn ding. Bloed, zweet en traan en dat soort dingen. En toen zei hij van, nou, ik heb een studiootje thuis. En ik maak muziek. Dus kom maar eens een keer deel. Nou, zo is begonnen. Want daarvoor werd het echt letterlijk in de badkamer zo lood mogelijk brullen. Ik heb nooit wat met zingen dienen. Nee, helemaal niet. Nee. En dus sta je maar in de studio, ga je hem optrainen. Wil je in Dan Boord optreden? Ja, klopt. Kruiswij, Dan Boord. Met je beiden? Even te jaren. Ja. Blikje? Spannend. Dat wordt wel heel gezellig. Ja, maar het is wel een mooie zaal. Er worden vaak regelmatig dingen georganiseerd. Dus daar sta je eens. Ja, daarom. Ja, het zegt hier eens even vregen, dus dan moet het wezen, hè? Ja, de kroegbaas zei, je moet komen, dan komst. Maar je bent echt fanatiek, dus trok in. Ik bedoel, het weer net even een korte periode, maar dit is echt serious. Ja, inderdaad. Ja, het weer net een one-night stand om het zo maar. Ja, maar soms begin je amateur, het is leuk, vind het al even prima. En dan aan jullie, het nou, het was mooi geweest, we gaan weer verder. Nee, het is wel heel leuk. En we zijn steeds meer met nieuwe dingen bezig. Hè. Zo hebben we nog ook de looper en dergelijke bij. Ik heb al een keyboardje en dergelijke. De vorige keer heb ik een drumbass. Ja, en ik moet even zeggen, die looper had ze proberen rond te sluiten, maar te weinig tijd. Volgende keer neem je hem mee en dan kom je maas betietje maar even voor de zuid. Zullen we het zo doen? Ja, dat praten we al. Komt helemaal goed. Maar wel experimenteren dus. Ja, inderdaad. Om een beetje volle geluid te krijgen. Hè? Want een hele jonge akoestisch. Ja, dan is op een gegeven moment steeds hetzelfde geluid. Maar drumkes, basspelen en keyboardje erbij en zo steeds weer meer uitbreiden. Ja. Speelt hij nog het meest en doel in de slang of bezienst ook nog apparatuur? Gelukkig wel. Het enige wat ik nog is, hij had het smoor druk bij de optredens. Doe maar eens die teksten nog horen. Ja, dat vind ik altijd een drama. Maar Claire, dat komt goed. Jongens, welke beginnen we mee? We beginnen met Sexy and I Know It. Ik vind het leuk dat hem er ver binnen, want deze beide heren, kijk eens, Thomas Keur, geweldige strot, kan ik je nou vertellen. My Old Suitcase, live in Noorderwin. Damn me fly. I pimp to the beat and walking down the street in my new little freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out of control. It's red food with a big afro and like Bruce Lee I got the glow. Oh girl, just look at that body. Oh girl, just look at that body. Oh girl, just look at that body. I work out when I walk in the spot. This is what I see. Everybody stops and staring at me. I got passion in my pants and I ain't afraid to show it, show it, show it. Ooh, I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Sexy and I know it. Sexy and I know it. Yeah. When I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a Speedo trying to tan my cheeks. What? This is how I roll. Come on, ladies, it's time to roll. Get them to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, I still get service. Oh, girl, look at that body. Oh, girl, just look at that body. Oh, girl, just look at that body. I work out. When I walk in the spot, this is what I see. Everybody stops and staring at me. I got passion in my pants. I ain't afraid to show it, show it, show it. Oh, I'm sexy and I know it. Hey, I'm sexy and I know it. Oh, I'm sexy and I know it.
I know it. Hey, hey, and wiggle, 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 yeah. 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 I'm sexy and I know it. Yeah, I'm sexy and I know it. Oh, sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah. Sexy and I know it. Dankjewel. Dankjewel. My Old Suitcase zullen dus in Damwoord optreden. Even schaamteloos reclame, meidje. Schaamteloos, ja. Morgen? 24e. Snijden middags. We beginnen om 4 uur is de inloop. Ja. En dan tot in de juni. Dus een stiltje. Ja. Grappig, ik krijg een appje binnen. Hey, die bij dat Burt die had alle sportskwalen. Dus wist ik van haar. Dat klopt, ja, precies. Ja. We bekend in Dokkum en omstreken. Gewoon apps binnen. Hey, ik hier, Thomas Jerkrek, die zullen in de Friese club spelen. Die komt met Chris Stapleton doen en dat soort man. In die hoeken zit je met woord, hè? Ja, vind ik zelf wel heel mooi inderdaad. Ja, we zien je wel eens wat, zoals nou dit vind ik leuk. Dit is gewoon een popnummer wat we dan een beetje akoestisch meisje. En dat is nou ook wel een beetje de uitdaging, wat verrassende nummers. Ja. En ik hoor heel erg van Jason Isbell, heb vorige keer die in. En dat soort muziek vinden wij ook heel mooi, van die stemmige Amerikanen eigenlijk. Ja, dus dat wisselen we al, mijn bekend werk. Maar hetzelfde met de techniek, zo'n loopstation, ik dapper ben dus wel wat het avontuur in te zieken. Ja. Dus net alleen maar in je ding doen. Geen geëikte dingen steeds, maar nee, dat vinden we beide gelukkig leuk. Dat heb ik eigenlijk nooit discussie over. Ja, hij kiest ons een nummer dat ik denk van, maar dan doen we dat maken we gewoon. En dat is oorzom ik wel weer saai. Dus dan, Oké. Goeie wisselwerking, ja precies. Ja, zeg je het. Welke mag je doen, jongens? Wij gaan No Sorry doen van Nothing But Thieves. Ik ben er helemaal voor. Live in orde win, My Old Suitcase. You might kill me with desire. Want me tired and a why? Something that you do to me. I run away like Mercury. And I know you think it's wrong when you try to patch your soul. Well, I say, honey, what is love? You say I just drink too much. Maybe I'm defective and maybe I'm young. I'm sorry, so sorry for what I've done. Maybe I'm bad-natured and maybe I'm young. I'm sorry, so sorry for what I've done. Am I the t-shirt that I wear? Pick the thorns out of my hair. I broke your heart so carelessly. I made the pieces part of me. And now it hurts what we become. When I try to patch it up, it's me who taught you how to stop. And you just say I drink too much. Maybe I'm defective or maybe I'm dumb. I'm sorry, so sorry for what I've done. Maybe I'm bad-natured or maybe I'm young. I'm sorry, so sorry for what I've done. I'm ready for this, get ready for this. I'm ready for it, I've waited for it. I've been waiting so long. I'm ready for it, I'm ready for it. I've been waiting for it, I'm ready for it. I've been waiting so long. Maybe I'm defective or maybe I'm numb. I'm sorry, so sorry for what I've done. Maybe I'm bad-natured or maybe I'm young. I'm sorry,
Hey, dankjewel. 24 februari is de Snijdermikkers in de Kruiswijk in Damwoord. Net stenen, maar er een mild suitcase. Jongens, tot de volgende keer. Plan ik je mee met jij en dan kom je met jij en dan kom je met loopstations. Dan geven we alles uit de kast lukken. Dat is de volgende keer. Dankjewel jongens. Mild suitcase. Wij gaan op naar het Nijs. Joen bij Omroep Friesland op de radio. Casa Enema. Maar Erik Enema. En ik lid ik weer de mooiste muziek in Friesland jaren. Dat ken heel vergeten pareltjes van de Friese Bries, die er 80 versen. Maar ik opnames van nagelnijen Friese bands en artiesten. Soms stevig, soms apart, maar altijd nieuwsgierig. En vaak verzoen van een mooi verhaal. De Friese muziek bestaat als een koers. Casa Enema. Joen van Zon ontachten. Nou, wij straf bij Omroep Friesland. Laatste kans op gigantisch veel korting bij Kruidvat. Nu tot en met zondag 75% korting op alles met een gele sticker. Alles moet weg. Haast je dus snel naar Kruidvat. Steeds verrassend, altijd voordelig. Met uitzondering van Elektra. Doe jij het ook? Ja, elke vrijdag past de prik. Doe jij het ook? Kan niet zonder. En dat op mijn leeftijd. Doe jij het ook? Tuurlijk. En zonder douchen weer door. Doe jij het al? 1 keer per week 20 minuten trainen bij Fit20. Gegarandeerd resultaat. Kijk op fit20.nl voor de studio bij jou in de buurt. Horen is verbinding. De campagne voor beter gehoor geeft voorlichting en roept alle 55-plussers op om jaarlijks een hoortest te doen. Deze wordt verzorgd door Van Bokstel Hoorwinkels. Kijk op campagnevoorbetergehoor.nl. Doe jij het ook? Fit in 20 minuten per week. Kijk op fit20.nl voor de studio bij jou in de buurt. Optrekken en afremmen met 1 pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopen tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Levi van Eck met het NOS-journaal. De eigenaar van Slachthuis van Hattem in Dodewaard is door de rechter schuldig bevonden aan fraude met paardenvlees. Hij krijgt een celstraf van 324 dagen, waarvan de helft voorwaardelijk. Het slachthuis mengde rundvlees met snijresten paardenvlees en dat werd verkocht als puur rundvlees. Daarbij ging het om gehakt, maar ook om magnetronmaaltijden. De directeur van 52 moet ook een boete van meer dan €47.000 betalen. Het kabinet wil dat asielvergunningen voortaan nog maar 3 jaar geldig zijn in plaats van 5 jaar. De verblijfsduur kan daarna nog wel met 2 jaar worden verlengd. Vanaf dan kan iemand een vergunning voor onbepaalde tijd krijgen. Met het inkorten van de eerste vergunning wil het kabinet asielzoekers duidelijk maken dat bescherming in Nederland in principe iets tijdelijks is. Verder benadrukt staatssecretaris Harbers dat asielvergunningen volgens Europese regels maar een loopduur van 3 jaar hoeven te hebben. De hoofdverdachte van de brand in een studentenflat in Diemen is veroordeeld tot 16 jaar cel. De vrouw liet met opzet thuis brand stichten om geld van de verzekering op te strijken. 2 medeverdachten kregen 15 en 14 jaar cel. Bij de brand in Diemen in 2017 kwam een man van 27 om het leven. 2 mensen raakten zwaar gewond. Ook in het Verenigd Koninkrijk zijn scholieren de straat opgegaan om aandacht te vragen voor het klimaat. Volgens een van de organisatoren waren er vandaag in meer dan 60 steden demonstraties. De actievoerders willen een strenger klimaatbeleid van de Britse overheid. Zo zou er onder meer een klimaatnoodtoestand moeten worden uitgeroepen. De Britse klimaatspijbelaars volgen met hun actie leeftijdsgenoten in België, Zweden, Duitsland en Nederland. Het weer, veel zon en het wordt 11 graden op de Wadden tot 17 in Limburg. Vannacht helder, temperatuur dicht bij het vriespunt. Morgen weer veel zon, in het noorden wat meer wolken en het wordt dan 10 tot 15 graden. Dit was het NOS Journaal. Ja, ze is nog hier hoe het gaan met Noorderwien Live. Onder andere met Everyday People, geweldige band, dat wordt dik feest. Maar ook Dave Dekker is nog te gast en we gaan een speciale Dream Project band. Dit alles en nog veel meer. Graag gedaan, Alex.
Met Nissan All Inclusive rij je een Nissan Micra en Connecta al voor €209 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect navigatie met Apple CarPlay en achteruitrijcamera. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Was nou maar naar Specsavers gegaan. Want wij verdubbelen de brillenvergoeding van uw zorgverzekeraar. Als uw vergoeding bijvoorbeeld €100 is, doen wij er nog eens €100 korting bovenop. Altijd voordeel, ongeacht waar en hoe u verzekerd bent. Kom snel naar de winkel of maak een afspraak op specsavers.nl. Marktplaats heeft auto's van ruim 8000 autobedrijven. Ideaal als je zeker wilt weten dat er een expert naar je auto heeft gekeken. Zoals Ab, die zijn dochter verraste met een roze Fiat 500 voor haar 18e verjaardag. Gekocht bij een autobedrijf op Marktplaats. En nu gaan ze met een gerust hart de weg op. Dus hoe je ook wilt rijden, ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Heeft u last van gewrichtspijn? Ik kies Voltaren Emel Gel en ga er weer tegenaan. Voltaren Emel Gel is een geneesmiddel. De dubbele werking verlicht gewrichtspijn van knie of vinger en remt ook de ontsteking. Zo vergeet je de pijn en kun je weer genieten van de dagelijkse dingen. Lees voor het kopen de aanwijzingen op de verpakking. Bewegen blijft plezier. Voltaren. Verkoop je auto op Marktplaats. Want daar zijn iedere maand ruim 2,7 miljoen potentiële autokopers. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Ogen die nu naar Pearl gaan, hebben het goed bekeken. Want ze krijgen nu 3 brillen voor de prijs van 1. Koop een bril, krijg een tweede gratis en geef de derde cadeau. Breng je ogen langs. Worden ze blij van. Pearl, for happy eyes. Bekijk de voorwaarden op pearl.nl. Prettig hoor, die Ergo Comfortstoel van Volkswagen. Een verwarmbare voorruit, dat klinkt best handig. En Adaptive Cruise Control, zeg je ook geen nee tegen. Maar waar het echt om gaat, is dat het nu allemaal binnen je leasebudget past. En die stoelen zitten pas echt comfortabel als je ze niet voelt in de bijtelling. De rijk uitgeruste Volkswagen Passat, Tiguan en Arteon Business Air uitvoeringen. Nu tijdelijk extra scherp geprijsd. Wat wil je nog meer? Kijk op volkswagen.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwind live, Noorderwind live, Noorderwind live, bij Willem de Vries. En nog hier horen te gaan, mijn Noorderwind live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks mijn optreden van Dave Dekker hier, hè. Dat wordt hartstikke leuk. Everyday People staat al clear en we hebben nog speciaal Dream Projects band. Harry Loco is hier nog altijd en Marianne Kleinstra, de ontregelaar. Vind ik wel een leuk woord eigenlijk. Ja, wat zit dat eigenlijk? Nou, dat het vooral net al te gestructureerd je wordt. Nou, dat is hier ook onmogelijk. Voor mij best hoe krijg ze stoute bal als mij. Ja. Toch wel, hè? Ja. Behoorlijk. Ja, nou, daar word je voor ingehuurd. Harry is hippie. Hast je ook wat hippies hoe die hin? Of is het meer een jup-type? Nou, ik ren net op leert futten. Alleen nog in december, want dan is het niet te koud. Ja. Maar ik zou heel graag wel alle tijd hebben willen. Ja. Dat zou ik heel graag. Dat onthaasten. Als ik maar een millimeter van dat onthaasten hier, dat zou een stuk schelen. Dan zou ik hier net maar gierende banden het omroep terrein op hoeven te rijden, omdat ik eens krek aan de letterkant ben. Ik herken het zeer. Hoe doe je dat, onthaasten? Heel diep ademhalen. Heel lang inhouden. En ook weer heel langzaam uitademhalen. Zegt? Ik toch net weer uit te ademen. Ja, dan is PSO. Ja. Nee, maar goed, dat is zo werkt het een beetje. Ja. En heb jij dat onthaasten altijd al gehad? Of heb jij ook een periode gehad dat het juist wel in een 5e versnelling ging? Dat moet je echt leren. Kijk, naarmate je wat ouder wordt, dan leer je dat vanzelf. Dan denk je van, waarvoor loop ik nog zo hard? Weet je, dat heeft totaal geen zin. Het is net als een schaatsen, weet je wel. Die schaatsen baantjes. En ik kom iedere keer weer langs de finish. Ik denk van, joh, je kunt toch maar 1 baantje. Heb je toch genoeg gehad, of niet? Dat zeg je wel in een schaatsprovincie. Net, dat weet ik wel. Ik durf wel, hoor. Ja, wel even. Hoe lang duurt dat voor gemiddeld totdat je dat, het verlichte punt bereikt hebt, zeg maar? Ja, dat is natuurlijk een hele moeilijke vraag, hè? Nou, dat wordt even backstage, denk ik. Komt straks wel. Leg het maar uit. Je single is uit, Star Child. Ja. Je komt veel in Amerika. Ja. Neem je dit dan ook mee daarheen? En hoe gaat het dan? Ik stuur ze op.
Oké, wat doe je daar bijvoorbeeld ook? Dingen zoals hier bijvoorbeeld, programma's doen, een promo? Wat ik hier ook eigenlijk doe. Ja. Hartstikke leuk, man. Ja, man. Super. En Star Child is natuurlijk heel bijzonder. Want als je nu ook ziet... Ik hou altijd de grote bewegingen in de wereld een beetje in de gaten. En het wordt nu tijd voor de jonge kinderen. Kijk, wij oudjes zeg ik dan maar. Hè. We hebben we hebben een beetje verknald. Ja. Maar die jongeren moeten nog heel lang op deze aarde leven. Ja. Nog langer dan wij. Ja, normaal gesproken. Dus die moeten dus nu initiatief gaan tonen. Star Childs. Ja. En wat gebeurt er? Hoppa, ik heb het liedje nog niet uit of ze beginnen al. Oh, die staking kwam bij jou vandaan? Ja, jongen. Die complottheorie klopte wel? Ja, natuurlijk. Ja. Natuurlijk, ja. Nee, mooi man. Een prachtig mooie single trouwens. Ik jou maar even. Maar is mij gaan? Ik wil hem ook graag signeren. Je stond te haast. Oké, je moet hem nog even signeren. Hartstikke mooi. Ik geef weer even naar de fantastische band, dames en heren. Want die staan er al hartstikke klaar voor. Ja, kom erbij staan. Ineke Dijkstra. Hoi. Hoi Willem, hoi. Langelien, dat je als jong talent hier ben in de studio kuieren zeg. Ja, dat is al mijn periode, denk ik. Hoeveel groepen zit er op tijd? Oh. Ja. Want ik kom in Facebook, maar hier ben er aan. Ik denk, nou, dat is Jongenschala, Everyday People. Voor mij heb ik een orenband. Ik maar plant nog ergens. Een jazzband zie ik. Juni of zo gaan we wel praten. Ja, klopt. Nog even de tijd. Ja. We hebben nog even de tijd. Jongen en nog eens een keer jongen dus. Ja, het gaat lekker. Een goed hier tot nou toe. Ja. Leuk bezig. Ja, lekker. En dit wordt ook leuk. Hè? Dit maakt zien plak nog wat had ik het idee. We feesten. Je bent bezig met clips en met noemers. Ja, dit is een heel verschillende ploeg natuurlijk. Machtig. Ja, het is echt heel gezellig. Ja. Ik zeg even naar de ja. Welk nummer gaan we doen? Wij gaan dan de nieuwe single, hè? Dance. Ik ben er helemaal voor. Everyday People live in Noorderwien. All you got to get yourself free. All you got to do is
Heerlijk, heerlijk, heerlijk. En het goeie nice is, er gaan nog 12 nummers. We zijn er nog lang en net gelukkig net. Maar we gaan eerst praten en ik luister naar Dave Dekker. En ik moet eens zeggen, Dave, leuk dat je bent trouwens. Welkom. Moet jij hem welkom heten? Ja, ik vind het nou al gezellig. Wat zijn ze goed, hè? Ja, die zijn leuk. Zo. Ja, je stond lekker mee te swingen. Hey, maar even een gekke vraag aan jou. Ik heb jouw biografie eens even uitgeprint. Die staat ergens op een site geparkeerd. Oh ja, hier staat hij. En als je dit probeert te lezen, denkt die man, die moet 80 zijn. Ja, is Wat dat heb zo? jij een cv, man? Ja, nee, ik heb leuke dingen mogen doen. Ja, nou, dat kun je wel stellen, ja. Ja, ik heb mooie dingen mogen doen en ik hoop nog veel meer mooie dingen te mogen doen. Je bent hartstikke jong en heb je al veel gedaan? Ja, ik ben 21 en heb inderdaad op mooie plekken mogen staan. En de koningin ontmoet, dat is natuurlijk hartstikke leuk. Voor de koningin de première van Siske de Rad mogen spelen. Ja, want jij was, om mensen weer even in herinnering te brengen, jij deed de hoofdrol in de musical, hè? Ja, ik speelde de hoofdrol van Siske in Siske de Rad de Musical. En dat is hetgeen waar ik mee ben begonnen. En nu ik zie haar kijken, ja, ik ben wel iets ouder geworden nu, ja. Maar het komt ook, ik heb mijn haar omhoog nu, hè. Het zit niet meer naar beneden. Dit verhaal moet je vaker doen, zeker? Nou, alleen een beetje van, ik verander hem altijd een beetje. Maar heb jij, nou ja, als we het er toch over hebben, net zoals Danny de Munk, dat zo'n rol toch aan je kleeft? Of valt dat mee? Nou ja, het hoort wel bij mij. En ook bij mijn optredens die ik doe, zing ik ook verdomd alleen. Omdat iedereen het ook kent en ik vind het ook gewoon leuk. Het hoort gewoon bij mij. Musical, in hoeverre speelt het nog een rol in jouw carrière? Nou ja, mocht ik gevraagd worden voor een musical waar ik in pas, dan doe ik dat wel. Maar in principe toch meer bezig met je eigen carrière dus? Ja, ik ben puur bezig met zingen eigenlijk. Maar dat is meer omdat, ik kan gewoon niet dansen. Die standaard, die kan beter dansen dan ik. Ja, hè? Ja, jouw zangcarrière, daar ben je natuurlijk hartstikke mee bezig. Hoe geef je daar vorm aan? Want je hebt mensen die gewoon alleen maar covers doen. Hebben we vandaag ook bijvoorbeeld gehoord. Maar ben je er zelf mee aan de gang? Ben je aan het schrijven en dat soort dingen? Ja, ik schrijf zelf. En ook het nummer wat ik als tweede ga zingen, Echte Vriendschap, is mijn nieuwe single. Die heb ik ook zelf geschreven. Wel samen met 2 andere mensen. Maar ja, ik vind het gewoon fantastisch om zelf overal bij te zijn. En dan zit er toch een stukje van mezelf in alle nummers die ik uitbreng. Ja. Ik kan me voorstellen dat het ook wel een kick geeft, je eigen werk. Ja, tuurlijk. Het is ook leuk. En al helemaal als hij zo goed opgepakt wordt. Ja, dat is natuurlijk super. Ja, wat doe je? Ben je altijd op pad? Weekend spelen, optreden? Ja, en ik zit ook op voetbal. Dus dat doe ik ook. Oké. Optreden. Ook nog een beetje normaal privéleven. Ja. En ik heb ook een vriendin. Dat kost ook tijd. Zit toevallig hier. Ja, dat zei hij maar in je smile. Ja. Goed jongen, we praten straks verder. Je eerste nummer, welke ga je doen? Mooier dan mooi. Ik ben er helemaal voor. Dave Dekker, pak de microfoon. Die komt van Dolf. Ik zou zeggen, de studio is voor jou. Live in Noorderwien, Dave Dekker! Ook al kom ik net pas kijken, ik heb al best veel meegemaakt. Hele kleine, maar ook grote dingen, het heeft me allemaal geraakt. De weg is lang en moeilijk, maar die neem ik recht vooruit. En hoe lang het ook mag duren, dat maakt me echt niet uit. Dan komt ie. Dit is mooi, zo mooi, mijn hele leven al van jongs af aan. Oh mooi, zo mooi, er is niks mooiers dan om hier te staan. Ja mooi, zo mooi, er komt voor mij echt nooit een einde aan. Dit is mijn leven, het is mooier dan mooi. Als ik weer op mag treden. Ja, het is hier alleen maar fantastisch, jongens. Dan krijg ik meteen een glimlach. En die blijft tot 's ochtends vroeg. Ik leef alleen voor het zingen. Het applaus en het plezier. Met mijn stem de mensen raken. Die handjes in de lucht. Mooi, zo mooi, mijn hele leven al van jongs af aan. Oh mooi, zo mooi, er is niks mooiers dan om hier te staan. Ja mooi, zo mooi, er komt voor mij echt nooit een einde aan. Dit is mijn leven, het is mooier dan mooi. Wat ik nog wil zeggen, het is maar net hoe je het bekijkt. Als zing ik alleen maar voor mij geworden.
dan is mijn doel al lang bereikt. Dan komt hij weer. Want dit is mooi, zo mooi. Mijn hele leven al van jongs af aan. Oh mooi, zo mooi. Er is niks mooiers dan om hier te staan. Ja, mooi, zo mooi. Er komt voor mij echt nooit een einde aan. Dit is mijn leven, het is mooier dan mooi. Dankjewel. Dave Dekker, prachtig. Wat een stem, wat een stem, wat een stem. Wanneer is het voor jou begonnen eigenlijk? Want natuurlijk word je dan bekend door zo'n musical. Maar ik neem aan dat er van tevoren al gezongen werd door jou, of niet? Nou, ik zong eigenlijk altijd buiten als ik mijn hond aan het uitlaten was. In de douche. En mijn buren die hoorden dat. En ik was toen 9. En toen hebben mijn buren me opgegeven voor Siske de Rat, de musical. Serieus? Ja, die zagen, echt zo begonnen? Ja, die zagen dat in de krant staan, dat er echt een rat werd gezocht. En dan precies mijn lengte, precies mijn leeftijd. En ja, leuke buren. Ja, en toen zeiden ze, nou, dit ben jij gewoon. En toen heb ik eigenlijk voor de grap meegedaan. Ja. En uiteindelijk heb ik die rol gekregen. En dan speel je in zulke grote zalen. En dan mag je zulke mooie dingen mee. Ah, grote productie, hè? Ja, zeker weten. Ja. En goede acteurs ook. Want alle mensen die in Siske de Rat hebben gespeeld, die zijn nu nog steeds bezig met allerlei grote dingen. Of ze nou in grote series of grote musicals spelen. Ja, ik heb echt met fantastische mensen mogen werken. Was dat ook voor jou de reden om uiteindelijk, want je hebt een theateropleiding gedaan volgens mij, MBO, en bij Stage Entertainment heb je nog cursussen gedaan? Ja, ik zat op het IFCO. Dat is een school waar ze bezig zijn met zang en acteren en zo. En dansen, dat vond ik wel wat minder. Maar je hebt wel gelijk het idee van, hey, hier wil ik in verder. Ja, zeker weten. Maar ja, kijk, het enige wat dus jammer is dat ik dus niet kan dansen. Ik ben voor Mamma Mia de musical gevraagd. Maar ook daar zitten danspasjes in. En daarom pas ik ook niet in die rol. En heel veel oefenen misschien? Ja, heel veel oefenen. Ja, kijk, tuurlijk kan ik natuurlijk wel danspasjes doen. Maar ik blijf een houten plank, hoor. Ja, ik ook, hoor. Ook, absoluut. Hey, de muziek, zei al, zelf wat schrijven met een vast team. Heb je een vast team om je heen? Nou ja, ik werk wel met vaste mensen. Het nummer wat ik net zong, Mooier dan Mooi, die is ook geschreven door de twee mensen waar ik het volgende nummer die ik ga zingen, Echte Vriendschap, samen mee heb geschreven. En daar zat ik laatst weer mee in de studio en daar schrijf ik de laatste tijd best wel vaak mee. Maar het is niet dat ik puur met vaste mensen schrijf, want ik vind het ook wel leuk om met meerdere mensen te schrijven, omdat het anders blijf je altijd dezelfde sound houden en het mag ook wel een beetje variatie in zitten. Ik kan me voorstellen. Waar gaat het nummer over eigenlijk? Uit het leven gegrepen of niet? Echte Vriendschap? Ja. Ja, Echte Vriendschap die gaat over echte vrienden. En die staan altijd voor je klaar. En wat is echte vriendschap? Gaat ons maar uitleggen. Dat ga ik vertellen. Dave Dekker! Ja. Ja, het is stil, maar wij hebben helemaal geen zin in. Het moet helemaal niet stil zijn, jongens. Kom op. Daar heb je hem, hoor. Op wie kan je bouwen? Wie is een vriend? Tim is er ook. Wie geeft je vertrouwen en plezier voor team? Wie steunt en wil delen? Ja, dat is een vriend. Daar was zij er niet vele en betrouwbaar bovendien. Komt-ie! Want vrienden voor hun leven, die staan altijd voor je klaar. Zit het een keertje tegen, we zijn er voor elkaar. Ja, vrienden voor hun leven, in volspoed en verdriet. Iets beters dan echte vriendschap bestaat er niet. Een vriend neemt nooit afscheid, gaat door dik en door dun. We zijn verbonden voor altijd en die ik alles gun. Ik laat ze nooit vallen, zoals zij zijn er geen. Het is één voor allen en alle voor één, en daar komt ie. Ik wil u zien klappen. Vrienden voor het leven, die staan altijd voor je klaar. Zit het een keertje tegen, we zijn er voor elkaar. Ja, vrienden voor het leven,
vriendschap bestaat er niet. Ik geef ze mijn sleutels en mijn telefoon. Aan één woord heb ik al genoeg. We doen alles samen en vieren de lol. Thuis en in de kroeg. Hey! Ja, vrienden voor hun leven. Die staan altijd voor me klaar. Zit het een keertje tegen. We zijn er voor elkaar. Ja, vrienden voor het leven. In volksbloed en verdriet. Iets beters dan echte vriendschap bestaat er niet. Iets beters dan echte vriendschap bestaat er niet. Hey, dankjewel. Dave Degger, geweldige zanger. Hij is nog jong. Prachtig mooi leven voor de boeg. Dat ken Hartstikke Toors. Deze single, is die officieel nu uit of komt die nog uit? Nee, die is uit, ja. Ja, ja we lopen meestal een half jaartje achter. Ken je hem nog niet? Potverdorie. Ja, dan zak ik alleen door het ijs, hè? Ja, verdorie. Ik heb iets goed te maken. Ja, ja. Jij kent Tim Douwsma. Ja, wie kent hem niet, hè? Nee, helemaal niet. Het was gewoon een gok. Ja, hè? Is dat eigenlijk? Nee. Jullie kennen elkaar een beetje uit de muziekwereld? Ja, zeker. Ja, ik kom me wel vaker tegen. Helaas. Nee. Tiefkoppige Fries, jongen. Ja, die koppige... Ik heb een nieuw nummer uitgebracht, hè? Over wat was het? Friesland. Groningen of zo, toch? Ja, we rijden het er even in, jongen. Hey, de plannen voor de komende maanden? De plannen voor de komende maanden? Ja, ik ga meer muziek schrijven. Dus er komt ook meer muziek aan. Ik ga sowieso dit jaar nog 2 nummers uitbrengen. Dus in totaal dan heb ik er 3 uitgebracht. En gewoon lekker optreden. En misschien kom ik hier wel weer terug. Ik ben bij deze uitgenodigd. Kijk, dat zijn ze. Dat zijn ze. Het staat op camera. Hè? Jullie hebben het allemaal gehoord. We hebben de beelden nog. Kom gewoon weer terug. Dankjewel. Hey, tot de volgende keer. Ja, tot de volgende keer. Dave Degger, dames en heren! Zo, dan doe ik even achter de bar. Tim Douwsma. Mooi dat je er een bent, jongen. Ja, wist ik. Ik ben in de buurt. Ik ben er aan. Ja. Leuk, toch? Hoe is het? Heel goed, heel goed. Het is een beetje hectisch en al die, maar alleen maar hele leuke dingen, Willem. Had je het nummer al jet, Marianne? Get op Friesland. Ja, zeker. De links toen in de Insta-bio. Ja, Ik heb nog het Insta-stal. Heel goed. Ja, ze werken dat, hè? Ze get dat. Promo. Bio en toen dacht ik klik. En toen, Promo momenteel. Ja, het is wel best wel... publiciteit, landelijke krant. Heel vol. Het is echt wel bizar. Ik net zo verwacht. Ik denk, oké, nou, ik shot wel. Maar iedereen doet er bovenop, hè? RTL Late Night, Telegraaf, Algemeen Dagblad, 100% NL. Menu Koffietijd. De aanvragen kom ik in één keer binnen vanuit Friesland. Morgen optreden op het middenstip in het SC Heerenveen stadion. Hoe bleek je? Ja, dat is geweldig. Och heen. Ja, ik kreeg in één keer een aanvraag binnen. Of zo. Ja, die vond ik helemaal geweldig. Was maar in Holland. Ja, wist. Dat ben natuurlijk wel echt ben ik wel heel grutskop. En dat vind ik wel echt wel prachtig dat er zoveel animo is voor dit fantastische festje. Hier is het verwachten. Nee, net zo. Zeker net landelijk. Hier natuurlijk al wel hopen dat het natuurlijk hier regionaal is. Je moet het beginnen. Je primeur hier gelukkig hier bij de Omroep. Daar ben ik hartstikke blij mee. Nee, maar dat maat ik. Hè. De mensen hier in Friesland moeten het omarmen en moeten het vielen van, oh, dit is geweldig. Hier steek ik voor. En die eerste reacties, die krijgen we echt van de meesten hier uit de provincie. Want het is echt natuurlijk echt een festje voor alle Friezen. Ja, leuk man. Broeder Tim Douwsma staat in de media. Leuk, dat is het beste. Ik bedoel, lekker zitten. Dat ook zeker. Wij babbelen je gezellig, want we hebben nog een jaar loerke erin. Ik keer nog even naar Harry Loco. Want Harry, jij komt nog naar Friesland toe om op te treden. Ja, ook nog. 20 maart, Paddy O'Ryan. Oké, in de Ierse pub. In de Ierse pub. Ja. That's a good place. Ja, absoluut. Dus iedereen uitgenodigd. Ja, bij deze. Ja. Hartstikke mooi man. Goed, mooie blauwe hoed. Ja. Hou je die op? Nee, die heb ik. We hebben een beetje wat. Kijk, zij heeft kraaltjes. Ja. Spiegeltjes en kraaltjes. We hebben een beetje zitten uitwisselen. Hartstikke mooi. Nou, Marianne, gezellig zijn. Hast je de handtekening? Ik heb de handtekening. Dus, Tim had er ook nog een bij, wist ik net. dat is wel een beetje gek, hè? Op een singeltje van Oor. Hoor. Ja, dat mag maar singles bij die Tim, hoor. Bij die? Nou, zet hem maar even op. Goed zo. Nou, zo werkt dat. Tim Douwsma, Marianne Kleinstra, iedereen hier te gast. We gaan straks Klaske Verver daar. Klaske, je mag nog even soundchecken. Ja, doen we even. We zijn er klaar voor. Hartstikke mooi. Everyday People zullen nog optreden. We hebben gezellig, we hebben druk. Straks meer. Noorden weer live. Nee, het nice. Eindelijk hebben we een oer. Maar wat nou? Op zoek naar vermogensbeheer in Friesland? Vermogensbeheer Friesland op een jouwer. Kom langs of skil je us. Sjog op uw website vermogensbeheer.nl. Vermogensbeheer Friesland. Persoonlijk en dichtbij.
Kijk, met Bolderman. 7 of 8 dagen naar het prachtige Tirol al vanaf €349. Bolderman. Voor excursiereizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Kom tot en met 8 maart naar de Renault Bedrijfswagendagen. Dan profiteer je bij aanschaf van een nieuwe Renault Kangoo, Trafiek of Master van extra voordeel tot wel €6.000, inclusief laadruimtepakket. Leasen kan al vanaf €100 per maand. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. U heeft een verwijzing van uw huisarts en wil snel worden geholpen. Gelukkig mag u dan meestal zelf bepalen waar u die zorg ontvangt. Bij DC-klinieken krijgt u persoonlijke aandacht van topspecialisten. Voor bijvoorbeeld pijnbehandeling, maag- en darmonderzoek en dermatologie. Zonder lange wachtlijsten en ook dit jaar verzekerd door uw zorgverzekeraar. Kijk op dcklinieken.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is terug, maar onder andere het Dream Project Band. Wat dat is, dat lees ik aan nu. En Dave Dekker is nog te gast. Maar eerst het nieuws uit de provincie mij eerder kennen maar. Op de N381 bij Oertrup is vanmiddag een bestuurder met zijn auto in de sleet bedarren. Door nog onbekende oorzaak rekte de persoon de macht door het stuur kwijt en reed er het wetter in. De bestuurder is door personeel van de ambulance gecontroleerd en is zo daarna naar het ziekenhuis gebracht worden. Wat de persoon krijgt mankeert is net bekend. Vanwege het ongeluk wat een helte van de dik bij Oertrup uitsletten voor het orenverkeer. De concierge-auto is toch een berger voortsleept. Inbrekkers hebben de oude nacht voor een protesteerswagen in het multifunctioneel centrum de Tillehoes bij Koorstertille. Ze kwamen het pand toen de Goudsubom er binnen via een ruut aan de zijkant. Binnendoor hebben ze meerdere ruimtes doorzocht en daarbij dwarren op brutsen. In het Tillehoes zit onder andere een huisdokterspraktijk, een fysiotherapeut en de thuiszorg. Het is nog natuurlijk wat de inbrekkers eventueel buitmaken hebben. Bij Noorderbreedte Revalidatie in Ljouwert is het norovirus justerioen versteld. Hier zijn 2 mensen die de klachten hebben. De opnames gingen gewoon terug, maar de hygiëneprotocol binnen in werking stelt. Nevens een woord verder is dat omdat er maar kwetsbare mensen werken wordt, maar een verminderde weerstaan. Besieten bij Noorderbreedte Revalidatie is voltastien, wat wel de handen was geworden. De woordverder had dat door een Lietse uitbraak. Technische studenten van de Rijksuniversiteit Grains kunnen zijn part van de nieuwe masteropleiding volgen in Drachten. Op het oude terrein van Philips komt een plak voor studenten werktoe bekende. De gemeente Smellingeloon in de Wiesmaai vertelt waarom ze zo goed broeken kennen. Wethouder Robert Bakker. In de toekomst over 10, 20 jaar hebben we 20% minder mensen die het werk moeten doen voor een groot stuk mensen. En daar hebben we mensen voor nodig die we in innovatie trekken. Innovatie krijg je het beste op het snijvlak van innoverende bedrijven en onderwijs. En daar vind je het. Het waterbesluit, het is sindsdien waar. 14 graden wordt het, in het watergebied een paar graden leger. De wind komt uit zuidelijke richtingen en is zwak of matig. De combinatie van zinnen en lichtbietje wind zorgt ervoor dat het warmer omvielt. Joen en vannacht is het helder, maar een temperatuur van een graad als 2 rijden. Er is kans op frost onder groen. Op plakken kan het rik glad worden. En ons af hier het nijs. Stel dir eens voor, die laatste restplak midden in de natuur, onder een beam of aan de waterkant. Dat kan op Natuurbegraafplak Friesland in Nijwanne en op Natuurbegraafplak Bremer Wildernis in Sondel. Dan kiest er zelfs die eigen plak uit. Op het mooiste restplak in Noord-Nederland. Sjog op natuurbegraafplaatsfriesland.nl. Hey lentelover, heb jij ook zo'n zin in het voorjaar? Bij Xenos shop je nu alles om jouw tafel een mini-makeover te geven. Zoals heel veel servies in frisse kleuren. Nu 2+1 gratis. Shop in de winkel of online. Ontdek het, Xenos. Optrekken en afremmen met 1 pedaal. Rijden met ProPilot. Automatisch inparkeren. Bij Nissan kan het vandaag al. Ervaar zelf de Nissan Intelligent Mobility technologieën in de 100% elektrische Nissan Leaf. En dat voor slechts €47 bijtelling per maand. Koop hem nu. Rij er deze maand nog mee en profiteer bovendien van een klantvoordeel oplopend tot €2600. Kijk voor meer info en voorwaarden op nissan.nl/leaf. Nissan. Innovation that excites. Kom nu langs. Welkom bij ABD.
Nog een liedje jel horen te gaan in Noorderwind Live met Everyday People. Straks nog met twee noemers. We gaan nog een hartstikke leuk project van Klaske Verwer en haar Dream Projects. Maar leuk dat hij er is. Tim Douwsma, Marianne Kleinstra, Joert. Gezellig feestje hier achter de bar. Het is hier grut, hè? Ja, dat valt nou net zo. Nee. Dat valt nou net zo. Heel iets krukje, Willem. Ik zeg maar... Hey, Tim, ja, we kennen natuurlijk al heel lang als zanger, maar dan ben je ook presentator, hè? Was het er nog heel druk mee? Er komen wel hele leuke dingen aan, ja. En we gaan Menje iets bekend meidje en ik in Koffietijd. Het is totaal iets oors, maar daarin... Oh, Koffietijd had bij de primeur. Ja, sorry, nee, waar ik het aan was. Nee, ja, ik ken Joost, maar ik nee, spul. Maar er komen wel hele leuke dingen wel weer aan. Een film zelfs, ik wil weer. Dus ja, dus nee, ik zit net stil op het moment. Wat druk hier? Ja, eigenlijk wel. Ja, er zitten heel veel dingen aan te komen. En eigenlijk is dit eigenlijk het startschot met een nieuwe single Friesland. En ja, vanuit hier komen er weer hele mooie dingen aan. Als hij weer Jos naar die werken, hoe belangrijk is die zangcarrière voor jou nog? Ja, wel heel belangrijk. De volgende 2 singles lees ik ook klaar. Eigenlijk voor maaien en ik denk echt voor de simmer, die lezen haast ook klaar. Dus daar gebeurt ik nog heel volle maai. Fries, Nederlands, Engels? Nederlands, maar ja, het leuke is, daar krijg ik nog heel veel reacties op. Dus het kan samenwijzen dat ik nog wel wat in het Fries aankomt. Ja, en de optredens ging gewoon hartstikke goed. Ik vind dat vooral ontzettend leuk, want ik had wel heel veel interactie altijd met het publiek. En ja, en daar zoek ik wel heel erg bot naar uit. En dan komen de simmer om ik in Friesland hier lekker op te treden. Dus dat vind ik ook geweldig. Ja. Druk toch. Ja, leuk man. Leuk. Maar film dus? Ja, film komt er ik aan in april in première. Ik net volle hoe is Willem. Maar het is hartstikke leuk en programma's ben ik in gesprek. En ja, en nou natuurlijk vooral de focus op de single. Jongens, komen we straks nog goed te spreken. Ja, zeker. Ja, Marianne? Leuk. Is het een beetje jonger net? Nee. Nee? Nee, ik ken het jongen. Dat pleeg je me alle gamma hier. Nou, ik ken het ook niet, hè. Dus ik kan heus eens wat sleer razen en roppen. Goed, ik doe onder een cameraman terug. Komen we bij Everyday People uit. Wat is het nummer wat jullie gaan doen? We gaan spelen de liedje die heet Toe Tengele. Oké. En waar gaat het over? Het gaat over tweeling. Over tweeling. En is het vrolijk of niet te vrolijk? Nee, ja, ik check nu het wel even. Het is heel vrolijk. Ja. Dus als het vrolijke muziek is het ook een vrolijke tekst. Ja, vrolijke tekst. Everyday People!
Dit is geweldig, hè? Ja, fantastisch. Dit is echt geweldig. Tim, dit is energie, hè? Hey, dit is energie. Ja, ik hou je van. Het is dansbaar. Ik vind het echt, ik zit helemaal te genieten, man. Ik vond het echt geweldig. Trouwens, ook helemaal. Hey, we zitten, want doe best in de muziek. Had je vaak een band mee, of juist net? Nou, volle wat tape-acts, maar ik zou het wel heel erg leuk vinden om mijn band te spelen. Nou, ik ga mijn band nou van, dus... Nee, maar als dit zo short, inderdaad, op podium op. Nee, het is ik denk dat het mooiste eigenlijk wat er is. Om echt mijn band, dat live te doen, te spelen in mijn publiek. Dat is eigenlijk wel echt geweldig. Ja, dat is prachtig. Kom straks weer bij je weer om. Ik moest nog even vragen van Marianne. Welke taal is dit? Kikongo. Kikongo? Dat is mijn moedertaal, omdat ik kom uit Congo, daarom. Ja, precies. Ja. Zing ik in Kikongo. Prachtig, heel mooi. Dankjewel. Kom straks weer bij hem. Dankjewel. Ik ben Klaske. Klaske komt uit Friesland en hij had prachtige projecten, maar net altijd mensen uit Friesland, Klaske, hè? Nee, klopt het. Doe deze maar even. Ja, oké. De galmblad. Ja. Nee, we gaan nou uit Rinnie, uit grote... Nee. Uit Brabant. Jongen. Nou, dat is ik wel 4 voort, ja? Ja. En we gaan Michael uit Den Haag. Ja. Toch? Ja. Oh, Den Haag. Ja, helaas even is er net. Dat is de... Ja, jullie zijn al eens een keer geweest als duo hier. 2 keer, ja. Of 2 keer zo? 2 keer zelfs, ja. Hier toch? Ja, nou oké. En zo nou en dan hebben we bij ons in de studio een singer-songwriter, Janne. Ja. En dan ontstaan er hele mooie versjes. Ik een Janne met Sarah Smit. Toen hebben we mijn Grietje Bakker is een singer-songwriter. Ja. Pieter Valkena komt uit de band Thomas Piet. Holding a Blues Company. Ah, kijk. Blues, I like it. Nou, dat mag weer gauw eens hinnen. Ja, laten we gauw weer opraden. Maar Joert, ben je hier? Vertel even de context, want je bent al heel lang druk waren met dat neem je Dream Projects. Daar hebben alle projecten steeds bij. Ja. Dit is een project dus van je? Ja, dit is een project. Uit die singer-songwriter, Jon, daar ontstaan leuke versjes. En nou, die komen we zo nou en dan even bij die. Ja, nee, dat vind ik hartstikke leuk. En die geven we misschien aan als ik er leuk op mijn cd zet. Nou, kijk. Ik jou die de microfoon. Dank je. Je hebt geen aantal nummers achter kunnen doen, dus ik jou hem de studio, dames en heren. Dit is de Dream Projects Band, live in Oranje. We need to talk to each other, drink and eat with each other, make music, make love. We need to talk to each other, instead of talking about, better listen than to shout out loud. Let's put aside our differences, we got more in common than we believe, than the things that divide us. So pour me a drink and make me a meal. I'll write you a song and the better we feel. So pour me a drink and make me a meal. I'll sing you a song and the better we feel. So pour me a drink and make me a meal. I'll sing you a song and the better we feel. So pour me a drink and make me a meal. I'll sing you a song and the better we feel. Let's put aside our differences, we got more in common than we believe, than the things that divide us. So pour me a drink and make me a meal. I'll sing you a song and the better we feel. So pour me a drink and make me a meal. I'll sing you a song and the better we feel. So pour me a drink and make me a meal. I'll sing you a song
the better we feel. So pour me a drink and make me a meal. I'll sing you a song, and the better we feel. I'll sing you a song, and the better we feel. Dankjewel. Het volgende nummer, dat is het nummer Coming Home. I have heard the gentle breezes, I have seen the oceans long, and I have known the clouds around me. This is my homecoming song. Anytime when I was traveling, I felt so alone. When I hear the church bells ringing, then I'm feeling I'm coming home. When I see my loved one with wide open arms, when I hear my children laugh, when I smell the sweet perfume, I am happy to be back. Anytime when I was traveling, I felt so alone. When I hear the church bells ringing, then I'm feeling I'm coming home. Do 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 anytime when I was traveling, I felt so alone. When I hear the church bells ringing, then I'm feeling I'm coming home. And then I'm feeling I'm coming home. Dankjewel. Willem, nou hebben we toch een liedje verrassing voor die. Oh, oké. Ja, ik wil heel graag dat je even bij ons komt. Daar wij een stiekem tussen trooien mensen, want Willem weet je niks van. Nee. Maar, Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Wat gaan we doen? Nou, we gaan een prachtig mooi bosje rozen van die. Oh jee. En ik denk dat ik dit uitname toch van een hele soort artiesten, mensen die bij die een podium krijgen bij Omroep Friesland, die team die altijd een kleer feliciteert. Dank u wel. En wie ben ik gewoon hartstikke blij met die. En heel blij dat die programma echt weer waarom is. Nou, dank u wel. Nou, Hey! 80. Hey. Graag dingen. Oké. En daarom mensen wil ik even Somewhere Between. Dat is een heel oud nummer van de Tumbleweeds. En dat zongen we even speciaal voor die. En eigenlijk wil ik nog wel even een applausje voor onze Fouke Brunja. Want Fouke die speelt op het heden een beetje musklaas en en wie had zo gezellig. En hij vindt het prachtig om je het even mee te doen. Ik neem even een slok.
Ja, Willem. Dank u wel. Yes. I love you so much, I can't let you go. And sometimes I believe you love me, but somewhere between your heart and mine, there's a door without any key. Alle je meisjes, jongen. Somewhere between your heart and mine, there's a window that I can see through, and there's a wall so high it reaches the sky. Somewhere between me and you, somewhere between your heart and mine, there's a love I can't understand. It's there for a while and then fades like a smile, and I'm left in the middle again. Somewhere between your heart and mine, there's a window that I can see through, and there's a wall so high it reaches the sky. Somewhere between me and you, somewhere between your heart and mine, there's a window that I can see through, and there's a wall so high it reaches the sky. Somewhere between me and you, somewhere between me and you. Woe! Dankjewel. Willem, bedankt. Dankjewel. Oké. Bedankt. Hartstikke. Die Blom ben zeer welkom. En ik hoop dat dit podium nog heel lang besteedt met VM muzikanten. Daar gaat het mij om. Absoluut. Goed, ik doe nog hier een laatste rondje. En dan geven we naar je Everyday People. Tim, jongen, dit weekend. Druk, of? Ja, druk. Sowieso mooi Jonne dus in het Jereveen-stadion. De nieuwe singles, jongen. Friesbloed, jongen. Ja, dat ik. Het Fries Volkslied. En daarna in de rustmijk Friesland. De nieuwe single Des Dwaan op de middenstip. Ja, dat is natuurlijk wel geweldig. En dan lekker druk. En dan ben je bij koffietijd. En weer nieuwe ronde, nieuwe kansen. Het nieuws, dames en heren. Ja, leuk. Wat leuk. Leuk dat er een wist. Marianne, komst eens weg? Zeker. Ja, als ik weer gesigneerde singeltjes krijg. Ik beloof dat je regel Tim, Faddy en Dave en anderen. Ja, regelen alles van. Oh, leuk. Ja, nee, dan kom ik zeker weer. Oh, en dan wil ik weer droegewast. Ja, wat wil hij? Ja, de wiel op daar. Tim, kom je weg, want er komen nog 2 singles uit die je dus dan best... Zeker. Ik kom gauw even om. Dan regelen we het droege was voor je. Dankjewel, jongen. Tim Douwsma, Marianne Kleinstra. Everyday People. Hoe heet het nummer? Everyday People. Live in Noorderwin. A preacher, a banker, a drummer, and then
such a rich one will not help the poor one in different strokes for different folks, and so on and so on. It's Scooby-Dooby-Doo. Ooh, sha-sha. Now we got to live together. Iemand in de neushoorn, ja! Is net weer in de uitzending. Hartstikke bedankt. Iemand in de neushoorn. Wel bedankt. En ik ga naar je ketting, want ik ben Hugh Jury.